gewoon met mijn voeten, kijk nou! Zo! Zo! Ik ga als leidinggevende gewoon leidinggevende dingen doen, dus ik zie jullie zo. Bro, hoezo doe jij altijd het makkelijke werk, bro? Zo! Holy moly, wat is daar? Wie de fuck is Bas? En wat moet een andere man bij jou alleen in mijn huis? Hey, dames en heren. Hallo, goedenavond. Fijn dat jullie er zijn. Allereerst bedankt naar 12 Max 333. Bedankt voor het gratis parkeren. Het virtueel gratis parkeren. Dankjewel, Max, voor het lid worden. 2 maanden of zo, toch? Zag ik staan, volgens mij. Of 3 maanden. Thanks, man. Darkness Stars, dankjewel voor de 5 maanden. Thank you very much, Darkness Stars. Goedenavond, iedereen. Goedenavond, Morris. Goedenavond, Jesse. Goedenavond, Robinho. Hallo, Esme. Oh, ik zie jullie. Goedenavond. Vandaag gaan wij supermarkt simulator spelen. En het is een soort demootje, maar we gaan even kijken of het een beetje een leuke game is of niet. Geen idee. Ben heel erg benieuwd. Luciano, dankjewel voor het lid worden, gast. Dankjewel, Luciano. Doe je elke dag? Want ik doe elke dag supermarkt simulator spelen. Oh, ik heb geen idee. Goed, in ieder geval, ik wil je even wat mededelen. Want zoals je ziet, never settle. Dat is even belangrijk, wilde ik je even meegeven aan jullie allemaal. Never settle, man. Nooit settle. Dubbele punt, liggend streepje, resup. Liggend streepje, sup. Margreet! What the fuck? Mijn ding doet het niet. Waarom doet mijn ding het niet? Zo, hallo, nu hoor ik helemaal niks meer. Doet hij het nu? Hallo? Ah! Margreet! Ja, dat was fijner. Dankjewel voor de 7 maanden, Margreet. Mooie rotonde en een mooje eenrichtingsverkeer gebord. Dankjewel. Ook Richard Mulder. Richard Mulder! Dankjewel voor het lid worden. Ach, Mike Penders! Oh! Goedenavond. Hey. Doe mij maar 2 ons spersiebonen. 2 ons spersiebonen? Bro, ik weet niet wat een ons is. Ons kent ons. Hoeveel is een ons? Oh, ik ga nu googlen wat een ons is. Ik weet het oprecht niet. Im Kiknyang. Wat is een ons? Hoeveel is een ons? Oh. Nou, waarom zeg je dan niet gewoon 200 gram? Wat is er voor onzin? Waarom zeg je dan niet gewoon 200 gram? Altijd als mensen al zeiden van, ja, doe maar zoveel ons. Dan reageer ik gewoon niet. Ik denk van, ja, ik doe net alsof ik het weet, maar ik weet het echt niet. Ik heb geen idee. Weet je dat trouwens de ultieme tip is die ik jullie kan meegeven voor als jij niet zo heel erg intelligent bent zoals ik en bijvoorbeeld geen school hebt afgemaakt en dat soort dingen. En gewoon misschien intelligent bent in andere dingen en andere onderwerpen die ik persoonlijk wel interessant vind en jij dan waarschijnlijk dan ook. Hè? Als in niet wat iedereen interessant vindt, maar gewoon 1 ding die jij interessant vindt en daar weet je alles over, maar de rest dan niet. Zeg niks. Dus als iemand een moeilijk woord zegt of een ding wat jij niet begrijpt, zeg gewoon niks. Want dan hebben ze ook niet door dat jij het allemaal niet snapt. En dat jij het gewoon niet weet. Simpel. En als ze jou wat vragen, meestal kan je gewoon knikken. Of, ja, weet ik niet. Kan je ook zeggen. Ja, weet ik niet. En dan gaan ze vaak wel doorlullen. Dat is perfect. Het werkt altijd. En naarmate je dat doet, en dan in mijn tijd had je dan nog niet echt makkelijk dat je ging googlen voor alles. Nu doe je dat letterlijk met je telefoon, Google, hop, hop, meteen zoeken. Dus nu zou ik het zeg maar nog steeds doen. Zou ik zeggen van, als mijn manager bijvoorbeeld weer een of ander raar marketingwoord heeft of zo, dat ik dan zeg, ja, weet niet. En dan daarnaast zit ik gewoon op Google even te kijken wat het woord betekent. Betekenis, definitie, hoe ik het kan gebruiken in de zin, dat soort dingen. En dan leer ik meer. Maar toen ik jonger was, deed ik dat heel vaak. Echt heel vaak. Maar goed, een ons is dus 100 gram. Dat weten wij nu ook weer. Net zo zwaar als mijn linker. Goed. Kel Vermolen, dankjewel voor de 7 maanden. Dankjewel.
Fijn dat jullie er zijn. En Mike Penders, dankjewel trouwens voor het parkeermeneer zijn. Dat waardeer ik. Want parkeermeneer is een rank die jij kiest. Die volgens mij uit mijn hoofd 20. Nee, 30. Nee, 10 is dat. 10. 10 euro per maand. Dankjewel voor het lid worden, Mike. De parkeermeneer van de server. Server van de chat. Volgens mij ben je de hoogste rank op dit moment. Qua die nu online is. Denk ik. Ik weet niet. Er zijn een paar mensen die hebben nog een hogere rank. Maar ik weet niet of ze nou aanwezig zijn. Leuk dat je er bent. Leuk dat je kijkt. Mocht je het inschakelen. Supermarkt Simulator. Laten we dat even gewoon meteen gaan doen. Zullen we een soort van even introotje maken of zoiets? Trouwens, ik heb deze pet afgelopen weekend gekregen. Bij een evenement in Utrecht, Hoogkaterijnen. Daar kon je tegen mijn steenpapier schaar doen. En dan kon je een telefoon winnen. Als je mij volgt op Snapchat had je dat geweten. En als je mij volgt op Instagram had je het ook geweten. En dan had jij ook misschien wel mee kunnen doen om een telefoon te kunnen winnen. Maar goed. Er zijn 3 telefoons trouwens weggegeven. Maar dat terzijde, dan moet je me maar volgen. AUB, dank je. Oh, ook okay, oh, richting die. Oh, ik snap hem al. Ik snap hem. Hé, hey, lekker bezig, Tigo. Lekker bezig, man. Het muziekje wat we horen op de achtergrond, dat is al van de game. En ik hoor echt na een minuut of zo dat hij weer opnieuw afspeelt. Het is echt heel slecht. Wat voor schoolniveau hebben jullie gedaan? Oh, wat een leuke vraag, Madelon. Wil je dat weten van iedereen? Ja, shout-out Nick, Vianne en Jade. Heet ze nog steeds XOXOXO Jade XOXO in de chat? Dankjewel voor het op de opkomende dagen op de meeting. Leuk, op het event. Was gezellig. En ik hoop dat je op de weg terug bent gestikt in je Starbucks, Nick. Goed. Wat voor niveau hebben we gedaan? Nou, dat is een grapje natuurlijk, Nick. We hebben allemaal natuurlijk VMBO gedaan. Toch? Tenminste, ik heb VMBO gedaan. Maar, we hebben ook allemaal HAVO gedaan. Ik heb namelijk ook HAVO gedaan. Maar, we hebben ook allemaal VWO gedaan. Ik heb ook VWO gedaan. Ik ben zeg maar zo'n guy die begint met bro, ik ben zo slim. Eerste klas. Ik deed HAVO-VWO deed ik officieel. En dat was dan op VWO niveau. Maar je noemde het dan HAVO-VWO omdat je dan net op het randje zat. Dus ik deed HAVO-VWO eerste klas. Tweede klas, HAVO. Derde klas, VMBO theoretisch. nog een keer derde klas, VMBO theoretisch. Van school af. Helemaal kut. Maar goed. HBO, VWO, gymnasium. Lekker man, lekker man. Ja, maar sowieso als jij gymnasium doet of hoger. Unie of zo, dat soort dingen. Waarom kijk je naar mij? Je leert hier niks. Je breincellen verlies je per seconde. En er is niet echt iets wat ik kan bijdragen aan jouw kennis, zeg maar. Tenzij je denkt van, oké, ik wil even kijken hoe een domme Nederlander is. Ja, dan ben je welkom. Mag je hier gewoon komen kijken. Ben je gewoon welkom. En ben je gewoon zo van, haha, jij bent iemand die niet dingen uit je hoofd kan leren. Want dat is het, hè. School is dingen uit je hoofd leren. Je bent veel beter af om gewoon iets te leren wat jij interessant vindt. Maar goed, hey. Milans geldt meer dan Enzo. Dat klopt. Verdomme gelijk in. Ik dacht dat ik het nu moest bewijzen. Ik dacht al dat het moment was van Milans geld, want je moet dat nu doen. Ja, er zijn ook aardig wat dingetjes uitgeknipt uit de vlog van Enzo normaal, wanneer ik inderdaad aan het schelden weer ben. Of een opmerking maak die iets richting volwassenen gaat, zeg maar. Maar goed, hè? Ik hou ze er lekker in bij mijn eigen video's. Ik verlies inderdaad breincellen hiermee. Maar dat is juist fijn, want dan kan ik minder nadenken over het leven. Esmee, dat klinkt heel triest, Esmee. Dat klinkt echt heel... Gaat het wel goed, Esmee? Wil je bellen met iemand? Je bent altijd welkom op mijn Discord om met mensen te praten. maar Milan, je hebt een hele hoop emotionele kennis. Dat is nog belangrijker. Nou, dankjewel, Wouter. Ik heb wel heel veel emotionele schade. Kennis weet ik zozeer niet. Ik ben een ervaringsdeskundige op het gebied van emotie. Ik had me opgegeven voor MBO boekhouding niveau 4, maar afgekapt en samen gaan wonen. Ja. Lekker man. Waarom ook niet?
Bro, als jij doet wat je leuk vindt, of je doet het niet, weet je. Trouwens, even als jij het nu tussen de 15 en 21 bent. Ja, 15 en 20 misschien. Leer iets waar jij interessant vindt en kijk hoe je daar geld mee kan verdienen. En dan heb ik het over de meest stomme dingen. En dat is serieus. Want ik zag, wanneer was dat, gisteren of zo of eergisteren, zag ik iets voorbij komen dat ik dacht, ja man, dat had ik moeten doen. En toen realiseerde ik me dat ik dat ook heb gedaan. 14 jaar geleden was YouTube dus nog niks. Maar ik vond YouTube, vond YouTube interessant. En dacht van, dit gaat later vast wel een ding worden. Dit gaat wel groot worden. Hey, ouwe vakkenvuller. Gezellig weer. Succes. Heb ik het net over YouTube noemt Scheurder mij een vakkenvuller. Hey, dankjewel man. Thanks Scheurder. Dankjewel voor de 2 euro superchat. En wat ik toen heb gedaan, is dus eigenlijk van mijn 18e tot mijn 23e, of 22e misschien, heb ik die 4 jaar lang, heb ik YouTube geleerd. En ben ik alleen maar YouTube gaan doen en video's en leren hoe ik moet editen en design en de hele make-maak, zeg maar. En hoe je wel scripts, niet scripts, video dingen, noem het al, de hele make-maak. In 4 jaar tijd heb ik dat een beetje gedaan. Ik struggelde wel, want ik moest baantjes erbij hebben, want ik verdiende niet genoeg daarmee. Maar nadat ik vrij was van mijn werk, ging ik alleen maar dat doen. En die 4 jaar was echt mijn basis om, zeg maar, daarna op YouTube verder te gaan. Dus als jij iets wil gaan doen later en je denkt van, yo bro, ik ben lijp verslaafd aan weet ik veel, zoem iets stoms, Pokémon kaarten. Nou, dan weet je, daar kan je mee verdienen, dus dan kan je, dat kan al. Maar stel je bent verslaafd of verslaafd, je vindt het leuk om, weet ik veel, wat mijn domme hobby die ik toen had, nog steeds wel, maar ik kan het niet bijhouden. Mieren bijvoorbeeld. Ik vind mieren super interessant. Dus Hoe ga ik mijn hele leven mieren dingen leren en ook nog eens geld mee verdienen? Nou, dan ga je dat onderzoeken. En je kan dus mieren onderhouden, je kan mieren verkopen, je kan mieren verhandelen, je kan naar het buitenland proberen te gaan op een super cheap ass manier om daar mieren te leren en dan importeren en exporteren. En je kan allemaal dingetjes, als je die leeftijd hebt tussen 15 en 20, bro, ik zweer het je, ga lijp leren voor één ding die jij super interessant vindt en kijk of je dat daarna de rest van je leven kan doen. Of in ieder geval een hele lange tijd. Ik ben nu 41 en vanaf mijn 21ste schoonmaakmedewerker. Eerst 18 jaar in het ziekenhuis en nu bij het consultatiebureau. Jeetje, wil je niet zulke moeilijke woorden in mijn chat zetten? Ik heb het net nog gehad over breincellen. Ik ben er zojuist weer eentje bijgekomen door het woord consultatiebureau. Ik weet niet eens wat het betekent, maar normaal zou ik dan zeggen, oh ja, cool. Nou, leuk. Dat zou ik normaal doen. Maar nu doe ik het anders, want nu google ik. Nu ga ik googlen wat dat betekent. Consultatie. Goedenavond, 7 maandjes als we gaan zo door. Lachend gezicht met hartjes. Yo, gaming! Dankjewel voor de 7 maanden, gast. Dankjewel, man. Welkom terug. Wat is de rol? Omgaan met een huilbaby, overgaan naar vaste voeding of niet praten. Ook krijgt uw baby inentingen tegen kinderziekten op het consultatiebureau. Het consultatiebureau nodigt u uit als uw baby 1 maand is. Oh, je zegt gewoon van yo. Kom hier met je baby, ik laat zien hoe het moet. Hier, we maken van je baby een ninja. Kijk. Vet man. Nou, dat is wel een coole baan dan, toch? Ik snap het. Dit is waarom ik het niet begreep. Omdat ik er dan nooit mee in aanraking ben geweest. Ik ben ook in een consultatiebureau geweest vroeger. Ja, vast wel. Dat moet wel, denk ik. Afgestudeerd ICT'er en je werkt nu als nachtapotheker. Oh, dat is compleet wat anders, bro. Ik zag net ook dat jij vroeger tips voor 30-plussers. Heb ik niet. Ik ben zelfs een 30-plusser en ik ben clueless. De enige reden waarom ik YouTube nog doe is dat omdat ik denk, dat is het enige wat ik nog weet hoe dat een beetje moet. De social media. Maar hey, wie weet waar ik ben over 3 jaar als ik 35 ben. Snap ik het dan nog steeds? Is het er dan nog of is het weer anders? Ik heb geen andere skill. Dus ik heb wel een andere skill als in dat ik weet dat ik dat wil gaan doen. Maar ik wil het niet doen, want ik doe YouTube. Ja. Dus ja man, ik ben ook clueless. Je weet wat een nachtapotheker betekent, hè? Ja.
Gaan we weer, hè? Ja. Goed. De game doen. Dat ben je een dealer, toch? Goed. 9 jaar lasser geweest. Toen in de zorg gegaan. 1 jaar en nu chauffeur. Omdat ik mijn jongensdroom wil doen. Bro. Ik kan alleen maar applaus geven voor jou, bro. Het boeit ook geen moer of je nou teringrijk gaat worden of niet. Als geld niet voor jou het meest belangrijke is. Maar passie wel. Passie is onbetaalbaar, bro. Passie is letterlijk onbetaalbaar. Als ik YouTube mocht doen. En ik zou, laten we zeggen, gewoon een fulltime inkomen. Weet ik veel. 3000, 3500 bruto verdienen hiermee. Ik zou het nog steeds doen, bro. Echt. Want het is een hobby. Het is leuk. Het is een droombaan voor mij. Vanaf vroeger. Vanaf jongs af aan. Like, ja. Dus het boeit me niet. Leuk dat er af en toe lijpe bedragen bij komen. Maar dat is helemaal niet meer. Dat is de passie is veel, veel belangrijker dan voor mij in ieder geval nu. Ik moet zeggen, vroeger was het anders. Vroeger was ik echt meer van, yo, rijk worden. Yo, miljonair, let's go. Ik word bankdirecteur, let's go. Maar dat was ook maar 4 jaar. 4, 5 jaar dus, denk ik, of zo. Misschien iets langer. En toen daarna was het ook van, bro, wat ben ik aan het doen, man? Wat ben ik aan het doen? Zo'n useless iets. Maar ja. Jij werkt in een fabriek waar verkeersborden worden gemaakt. Yo, dat is lijp interessant. Ik heb deze ook in een... Dit is ook een officieel verkeersbord, hè. Dat is echt een zwaar ding. Deze kost ook echt iets van 144 euro of zo, dit ding. Dat is bij een officiële ding. Dat je zeg maar echt mag plaatsen op je zaak, weet je wel. Als echte P. Vet, hè? Dus ja, misschien heb ik dat bij jou al gedaan. Besteld bij jou op je werk. Riva Schellens, dankjewel voor de euro superchat. Thank you very much. Volg je hart, niet je portemonnee. Ja, ligt eraan. Want sommige mensen houden van geld. En ik hield vroeger ook heel erg veel van geld. Ik vond geld echt heel erg belangrijk. Om er heel veel van te hebben. En om te kijken van hoe kan ik het meest verdienen. En ik zocht allemaal trucjes en dingetjes om zoveel mogelijk geld te verdienen. En te verspreiden en noem het op. Dat was echt mijn passie. En dat is dan je alsnog mijn hart volgen. Want daar zit mijn passie dan. Maar ja, dan gebeuren er een paar dingen. En dan denk je, nou, het is eigenlijk toch helemaal niet zo interessant, dat geld. Leuk, maar ik ga liever dan even voor het geluk. Wanneer gaan we beginnen met de game? Geen haatvraag. Vraag het alleen maar. Ja, we beginnen wel met de game. Dat is helemaal prima. Ik ga even een introotje maken. Helemaal goed. Ik snap het, ik lul te veel. Oké, cool. Mocht jij trouwens in de intro willen, gooi even wat dingen in de chat. Zeg even, welke kleur is je balhaar? En als je geen balhaar hebt, welke kleur is je schaamstreek? Virtueel. Niet in het echt. Dat is weird, bro. Dat hoef ik echt niet te weten. Want roodhaarigen, hebben die echt rood haar daar? Oké, goed. Hoe kan ik nu nog beginnen? Goed. Hallo en leuk dat je kijkt. Vandaag spelen we Supermarkt Simulator. En vandaag weet ik niet of het leuk is. Maar we gaan het zien. Simulator Supermarkt. Wat een kut intro. Nou goed, we gebruiken dit gewoon. Editor als je dit ziet. Ik zit niet meer in me. Ik ben leeg. Ik ben op. Ik heb niet meer in mij. Even kijken. Mag de game ook... ja, de game is ook... Oké, goed. Oké, ga ik mij even in het midden zetten. Lekker, man. Wat is de poll? Ben je al geabonneerd op Milo Knol 2? Ik check de video's dagelijks. Ja, tuurlijk. Oh ja, ik moet dan naar de supermarkt. Lekker, Tim. Goed. Proloog. Dat... betekent proloog, dat betekent voorbeeld, slash een soort demo, zo moet je zien. Goed, nieuw game. Weet je zeker dat je een nieuwe game wil aanmaken? Dit is wel de oude save delete. Ik heb niet eens een oude save, ik heb het nog nooit gedaan. Maar is goed. Welkom. Je kan dingen kopen en prijzen zetten en je moet voorkomen dat je bankrupt raakt. Hoe noem je het ook alweer? Was ook weer bankrupt. Failliet. Dank je. Goed. Wat een prachtige game meteen al. Je hoort de sfeer. Jullie horen helemaal niks, zie ik. Zo, het geluid is zacht. Waarom is het geluid zo zacht, joh? Oh, iets zachter. Mijn god, wat irritant. Goed.
Prachtig sfeertje. Bike lane. Doodlopende straat ook. Dus je hebt een supermarkt bij een doodlopende straat. Dat is echt het domste wat je kan doen. Dit is ook doodlopend. Waar komen mensen vandaan? Mensen moeten door iemands huis heen. En dan toestemming vragen. Yo, mag ik door jouw huis heen? Want ik moet even naar de supermarkt of zo. Of is dit alleen de supermarkt voor deze mensen die hier wonen? Wat is... Doodloop en doodloop. Nou, fijn dit. Dat wordt een... dat is een gezellige wijk. En wat zit daar dan voor winkel? De Woodhouse en de Spa Center? Kunnen we hier tussendoor? Nee. Ja, je moet echt door iemands huis heen. De Q Candy Smoke Shop Corp? Oké. Dat is in ieder geval raar iets. En dit is de dry cleaner. Oh, hier kun je door. Oh nee, ook niet. Ah, een rare wash, dry, fold. Oké, nou. Meer hebben jullie niet nodig blijkbaar in de wijk. Een soort gevangenis inderdaad, ja. Waar kijk ik naar? Oh, dit is storage. Daar hoef ik niet heen. Nou, welkom in mijn supermarkt, boys. En girls. En alles wat er tussenin zit en wandelt, maar wel iets heeft hangen of niet. Wat moet ik doen? Wat wil je dat ik doe? Market. Order goods. Oké. Ik koop wel eieren, I guess. Add to cart. Oh, hij staat hier op de cart. Oké. Cereal. Ah, ik koop overal wel eentje van. Vind je dat goed? Ik weet niet wat ik dan moet doen. Oh, dat kan niet eens. Oké, zo. Dit kan ik kopen. Oké, ik heb het gekocht. En nu? Pick up the boxes. Ah, kijk. Dank je. Ja. Oh, kijk nou, lekkere broodjes. Nou, dat wordt lekker geleverd dan zo. Als je brood zo erin doet, zonder plastic eromheen. Maar goed. Oh, kijk nou. Oh, er zit wel plastic in. Oh, dat is de bovenkant waar ik naar kijk. Oh, wacht even. Oh, valt het nou niet uit? Nee. Drop. Zie je dat aan de zijkant ook? Oh, het is de... Oh, daarom. Goed. Sandwich bread. Is trouwens wel wat anders dan dat normale brood. Waar moet dit heen dan? Oh, hierheen. Top. En dan moet ik de prijs zetten. Set the price of the product. Ik weet niet meer hoeveel ik het hem heb gekocht. Terwijl natuurlijk even slim nadenken. Marketing-wise even money pakken natuurlijk. Sliced bread is unit price $1 per stuk. Man, oh man, oh man. En hoeveel had ik er eigenlijk? Hoeveel zitten erin? 12 zitten erin, oké. Okay. Dus, market price is 2. Dus dan doen we 2. Gaan we net onder de marktprijs zitten. En dan zeggen wij, altijd goedkoper. 2,33 vind ik wel mooi. 2,33, ja. Mag ik ook de andere dingen nog neerzetten? Wat heb ik hier? Oké. Okay. We hebben hier Chocky Pick. Een chocoladepenis. Zo'n soort chocolaatje of zo, weet ik veel. Prima. Strong chocolate. Eens weet hoe strong. Market price 6. Zullen wij dan gewoon bij weer 6,33? Zullen wij gewoon de 33 shop zijn? Wij noemen onszelf gewoon de 33 shop. Alles is 33 cent. Daarachter. Dat is top. Wat een uniek marketing idee. Want je hebt natuurlijk wel heel vaak de euroshop en dat soort dingen. En dan weet je dat alles euro is. Maar dat is helemaal niet interessant. Helemaal niet origineel. We gaan voor dit. Hier. 266. 233. Hoppakee. Nou. We openen. Wait for the first customer. Ik ben heel erg benieuwd waar die vandaan komt. Huh? Nu komt hij aan. Op de fiets. Oh, even door dat ding heen. Oh. Hoe ben jij hier langsgelopen? Ben je achter mij langsgelopen? Jij geluiperd. Oké, okay, interact with the counter. Scan. Oh, hij gaat ook echt piepen. Hey, bedankt voor het money, man. Hij heeft ook 6,99 gegeven of niet? Hoe weet ik dat? Hij geeft 10. Oh, ik moet ook wisselgeld geven. Oh. 1, 2, 3 en 1 cent. Oké. Okay. Hey. Hoe is het, man? Hoe is het op de zaak? Huh? Nog wat
Boeiende klanten, interessante klanten. Vier. Wat wil hij veel terug, joh? 2, 3 en dan 1. Alsjeblieft. Hey, heb ik hier nog niet eerder gezien. Welkom in mijn supermarkt. Wat een ontzettend gaaf shirt heb jij, zeg. Ken je die serie, de Punisher? Daar lijkt het wel een beetje op. Heel cool. Dan je tanden zijn eruit gevallen uit dat... Nou, goed. 50. 5. Wat fijn dat het in beeld staat trouwens, hoeveel ik moet terugbetalen. 30 en dan 4 hiervan. Alsjeblieft. Oh, wat een goede combinatie. Brood met ei. Had ik niet verwacht. 5. 3. Alsjeblieft. Mevrouw, hallo, welkom. Welkom. Hey, wat bent u klein? Oh, sorry. Ik mag niet lachen natuurlijk, maar... Gaat goed, of niet? Wat bent u klein, hé? Wat bent u? U bent echt... U bent cute. Cute klein. Ik, ja, ik kan wel zeggen hoeveel het is, maar ik kan het niet zien, inderdaad, denk ik zelf. Oh, die eieren die gaan inderdaad heel hard, man. Goed, 67, 50 en dan 10, 5, 2. Oké. Okay. Yo, yo, ben je ook fan van Newton? Nee? Oké. Okay. Nee, ik zie dat shirt. Dat is iets met... oh, science of zo. Oh, is goed. Bedankt, man. Goed. Zo, die eieren die gaan hard, bro. Die Chocky Pick, die wil niemand. Wacht, misschien moeten we wat meer... dingetjes kopen. Flour. Dat is een beetje weird. Flour. Zal ik gewoon pasta doen? Doe op pasta. Oké, kan ik die bestellen? Pasta. Dank je. Oh, je bent ook al zo klein. Waarom zijn al die vrouwen klein hier in dit dorp? Oh. Anzati. Zo. Ja, wacht even mevrouw. 4. Oeh, marketprijs 4. Oh, dat wordt vervelend. Want ik wil eigenlijk 4,33 doen dan nu natuurlijk. Ik doe dat gewoon. 4,33. Ik doe hem gewoon iets boven de marketprijs. We kunnen niet onder de marketprijs blijven. Ze koopt ze gewoon. Meteen gewoon. Mevrouw, je shirt staat wel heel erg open, vind ik trouwens. Maar nee, dat even terzijde. Maakt mij niet uit, hoor. Verder. Hoppakee. Ik ben gewoon niks gewend. Dat is het hele ding. 1 cent terug. Alsjeblieft. Zo. Maar die vrouwen zijn klein hier, bro. Even eerlijk. Waar gaan ze ook heen, trouwens? Dat is ook wel een goeie. Waar gaan ze heen? Ze hebben de tas vol en dan? Woont u hier? En waar woont u? U woont dan hiernaast of zo? Oh! Oh, hier is gewoon een soort van appartementenblok waar ze allemaal uitkomen. Ah! Het is een soort cult misschien. Interessant. Dit is een vet shirt wat u heeft, meneer. Of een sweater. Heel cool! Echt vet. Zeker door uw oma gebreid. Loes. Nou, oké. Ik wou zeggen loser, maar dat is... het is best wel een cool sweatertje nog. Oké. Okay. Alsjeblieft. Wisselgeld. Dag mevrouw. Weer lekker strak in het pak. Soort van, hè? Netjes hoor. Heel mooi. Wat als ik het wisselgeld niet teruggeef? Ik ga het gewoon zo doen. Oh. Dat mag niet eens. Oké. Okay. Wat als ik te veel wisselgeld teruggeef? 3. En dat doe ik. Ik doe 5 cent te veel. Oh, you can take your money back by right-clicking on the bills in cash. Oh ja. Maar ik doe het. Ik geef te veel. Oh, ik heb er gewoon 5 cent te veel gegeven. En dat is gewoon. Is gewoon akkoord. Huh. Interessant. Dus je moet ook wel een beetje opletten nog. Die trekt die eieren toch redelijk soepel van die bovenste plank, moet ik zeggen. Ja, dat klopt inderdaad. Dat lijkt de burgemeester wel, joh. Hallo, meneer. Burgemeester. Hey, fijne dag, hè. Fijne dag. Goed, we hebben er 13 gehad. Wat kunnen we nog meer? Furnitures. Shelf
Fridge Spotlight. Wat kunnen we met een spotlight? Als ik die bestel. Kunnen we dan die aan het plafond hangen? Ik denk het wel, hè? Oh, kijk nou. Maar hij gaat niet eens aan of uit. Hoe doe ik hem aan? Hoe doe ik de spotlight aan of uit? Er is geen lampknop. Wat heb ik hier aan? Wat heb ik hier aan als er geen lampknop is? Of misschien wordt het straks donker of zo nog? Ik weet het niet. Of is er nog geen cycle, ding, cycle? Oh. Dit vind ik, dit is belangrijk. Ik doe even al die lampen hier, want de spotlight is alles op de bread. Gotta get my bread, man. Yo, eindelijk, de Chucky Picks. Hey, zijn jullie tweeling? Wat leuk. Hey, wat leuk dat jullie allebei even komen kijken dan. Fijne dag, hè? Ik wil niet even wachten op je broer. Huh? Nou, hier. Wel mag die broer aan. Als ik het niet teruggeef, dan mag het dus niet. Maar als ik te veel teruggeef, mag het dus wel. Oké, interessant. Goed. Oh, het wordt wel donker nu. Of niet? Ja, het wordt wel donker. Oh, misschien gaan de lichten zo meteen weer aan. Weer aan. Het zijn nooit aan geweest, maar goed. De lichtknop zit achter de muur, zegt iemand. De lichtknop zit achter de muur? Oh, hier. Oh, kijk nou. Oh, the holy sandwich bread. Dat is de holy sandwich bread, man. Wat ziek. Ik wil meer. Ik kan er nog 4 kopen. Oh. 3 dan. Misschien als ik deze verkoop, kan ik er nog eentje extra kopen. Ja, dank je. Hoeveel wil je terug? Niks. Stop. Kan ik er nog één kopen? Heb ik hem al gekocht? Huh? Ja, ik heb hem gekocht. Nice. hoppa. En hoppa. Zo. En hoppa. Oh. Halleluja. Dames en heren, de sandwich bread is op. Ik herhaal, de sandwich bread is op. Wil Tommy even naar de kassa komen? Want er is gepopt in rij 3. Hoe zeg je dat? Hoe werkt dat bij de supermarkt eigenlijk? Rij 3, zeg je dat dan? Rij 3? Ik weet niet hoe je dat zegt. Ik heb er nooit naar geluisterd. Ik heb ook nooit gewerkt in de supermarkt. Dus ik weet niet hoe je dat doet. Hoe zeg je dat? Kan iemand het even doen in de chat? Zeg even een zinnetje. Gangpad. Oh ja. Gangpad, dat is hem. Gangpad, niet rij. Weet ik veel, gast. Even kijken. 10. Hoppakee, alsjeblieft, man. Ja, vet, man. Chokkie pikkies. Lekker, man. 1 cent terug. Hier, stik erin. Oh, hij is aan het zoeken. I can't find anything. Nee, oh, ik heb wel lampen. You want some lamp? Ik heb wel producten kopen. Hoeveel geld heb ik nog? $71. Nou, die eieren gingen wel hard trouwens. Zal ik gewoon die eieren kopen? Ik koop gewoon alleen maar eieren, gast. Nee, weet je wat ik doe? Ik koop alleen maar brood. The holy bread, man. Zo. Closed after 9 p.m. Oh, verdomme. Ik moet enteren. Nieuwe dag. Wat is er aan de hand? Total profit, min 28. Oh, niet best. Oh, je krijgt nu daily... Oh, we krijgen nu dagelijkse rekeningen. We krijgen dagelijkse rekeningen. Make sure to pay the bills. Anders wordt het automatisch betaald. Oh jee. Oké. En waar zie ik mijn bills dan? Die kan ik ook nergens zien. Nou goed. Oh. Bam. Brood. Ik ga even... Zo, dat is een beste stapel brood trouwens. Zo. We gaan wel even open alvast. Ik gooi dat hele ding wel vol. The holy bread. Van een broodwinkel. Wat een supermarkt. Van een broodwinkel heb ik. Ik ben gewoon een bakker eigenlijk. Eigenlijk ben ik gewoon een bakker. Hé, wel fijn dat hij de prijs ook onthoudt van het brood. Dat is wel nice. Dat je dat niet elke keer opnieuw hoeft te doen. Dat is wel oprecht heel nice.
Ja, wacht even, gast. Ik ben even mijn... Oh, wacht. Deze hou ik wel even hier. Die bewaar ik wel heel even. Hier, dan kan ik zelf ook wat eten tijdens werktijd. Hey, hoe vind je het brood? Wat denk je ervan? 10. Hoppakee. Attentie, attentie. Wil medewerker alsjeblieft naar gangpad 3 komen? Er is een fles gevallen. Ik herhaal, er is een fles gevallen. Nou. Ja, mevrouw, dit is net echt, hè? Het is net echt. Het is geen simulatie. Het is echt niet normaal. Mevrouw, heeft u 1 seconde? Attentie, attentie. Attentie, attentie. Lekker wijf van de kassa. Wat? Nee, dat ging... Nee, dat was... dat ging niet over de... Oh, dat ging over de intercom. Oh, ik wou... Dat ging... Ik had in de... Nou, goed. Dat is een compliment. Compliment. Even kijken. 10. 5. 8. Best. Zo. Verschil moet er wezen, of niet? Qua lengte. Rustig gaan, gast. Oké, als het goed is... De laatste checkout. Ik zie Objective Perform Checkout staan. Dank je. Even kijken. 67 cent. Jasmin met een euro. Dankjewel, Jasmin. De vorige donaties kwamen niet in beeld. Oké. Okay. Balen voor je. Omdat jij ook persoonlijke informatie deelt met mij, Jasmin. Daarom niet. Oké, okay, we hebben het objective gedaan. Purchase product license using computer. Mevrouw, klein geduld. Attentie, attentie. Kan iemand even de kassa overnemen? Ik moet heel even een product license... kom even kassa overnemen. Dank u wel. Ik haal... Nee, ik ga het helemaal niet herhalen. Kom maar. Kom maar gewoon. Ik vind het best. Wat moet ik doen? Product license... How? Hoe? Product by product license. Where? On the computer. Hoe? Dubbele punt liggen streepje he. Liggen streepje laf. Hoe doe ik dat? Waar is mijn muis? Purchase product license using computer. Waarom zie ik het niet staan? Rechts? Wat rechts? Hé? Rechts kruis. Oh, ik zat nog steeds in dat fucking menu, bro. Ik denk al, hoe kom ik hier uit? Hier linksonder werkt al niet. De zoekknop werkt ook niet. Nou, dit doet ook allemaal niks. Dit moet ik doen. Oh mijn god, ik word nog echt een... Attentie, attentie. Klein geduld, ik ben fucking dom. Oh, hele lange rij. Oh, sorry iedereen. Sorry, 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 sorry. Ja, donder maar op. Hoppakee, lekker, lekker. Jouwer, toppie. 1 cent hier, sticker in. Dank u wel, dag. Dit is Speed Supermarket Simulator. Let's go. 10, 5, hoppakee, next. Yo, thanks, man. 2, 5, ook goed, best. 10, 5, hoppakee, let's go, next. Piep, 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 next. Piep, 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 next. 50, 10, alsjeblieft, next. Piep, 67 weer, 50, 10, hoppa, next. Piep, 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 piep. Och, jeetje, wat wil je veel terug, zeg. 5, 2... Wat nou weer? Nee maar, joh. Het was veel te veel, volgens mij. Vandaag heb ik veel te veel geld terug. Goed, best. Yo! 11! 11 yourself, dankjewel voor de 7 maanden. Attentie, attentie. Mag ik even een melding doen? 11 yourself heeft dus geabonneerd op YouTube-kanaal. Dank je. Thanks, Elf. En Ryan Loving, dankjewel voor het lid worden. Ryan. Dankjewel, ouwe.
Thank you very much. Oké, okay, weer 70. Wat is het elke keer hetzelfde bedrag, joh, bro? Kunnen ze niks zelf verzinnen of zo? Zo. Wow, jij bent nieuw! Meneer! U bent nieuw! Ik heb u nog niet eerder gezien. Hoe maakt u het? Wat een fantastische polo. Vet, dat kleedt mooi af, hè, die lijnen naar beneden. Dat heb ik geleerd. Als je die lijnen breed doet, dan ben je koud dik. Nou, oké, goed. Management moeten we zijn, volgens mij. En dan... Oh, hier. The starter pack. Purchase this license to be able to sell the products below. Melk, water, pindakaas, coke, candy, koffie. Oké. Maar daar heb ik niet genoeg geld voor. Bills are paid, oké. Growth, wat is dit? Kun je expanden? Mensen hiren? En de rest kan allemaal nog niet. Oké, cool. Oké. Oh, staat weer een rij. Yes, loop door, dank u wel. Hey, 10, 5, 2, 50 cent. Oh, ik heb iets te veel, geef ik terug, wacht. Nou goed, we gaan hier niet... Lucky Lin vindt dit een leuk spel. Mijn vrouw Lucky Lin? Ah! Ik weet wel wie dat is. Lucky Lin, natuurlijk! Ja. Hey Dominique, dankjewel voor de 2 euro supertje. Maar Lucky... Waar ken ik Lucky Lin ook weer van? Ja. Lang geleden was dat. Lang geleden. Ja. Ja, was dat mens die de hele tijd dat kauwgom onder dat tafeltje deed. En ik zei de hele tijd, ik ga het zeggen. En constant gebeurde er maar niks. En jij kwam elke keer mee weg. Jij was dat. Ik weet het weer. Hey, shout-out Lucky Lin. Daarom heet zij hij het Lucky Lin. Je snapt het. Oh, wat moet je nou weer? Juist! Je geeft $100. Oké. 30 cent. En dan 1, 2, 3, 4. Hier. Ik zie helemaal niks. Ik moet even het licht aandoen. Nou, komt dat dus goed uit. Ik heb licht, hoor, dames en heren. Tada! Oh, the holy sandwich bread! Oh! Zo. Ja, hoor. Dank u. Dag, mevrouw. Zo. Mooie... hand. Hoeveel meer terug? Niks. Ze betalen allemaal cash. Hoe betaal je 2,33 cash? Niemand betaalt 2,33 cash. Ik heb bijna nog nooit in mijn hele leven iets cash betaald als het zo'n rare... Nou, 3 cent mag je hebben voor mij, alsjeblieft. Zo'n rare bedrag is. Als het bijvoorbeeld €1,99 is, dan zeggen ze altijd van... Ik rond het af. Nou, dan ga ik gewoon pinnen. Want dan heb je 1 cent goedkoper. Zoek het uit. Is toch raar? Ja. €1,99. En dan kom ik bij de kassa. Dan zeggen ze €2. Nee. Helemaal niet. €1,99. Gelijk pinnen. Die cent is voor mij. Het is wel goed met je. Krijgt helemaal niks van mij. Hè? Wat dacht je daarvan? 10. 5. 2. Mooi. Mag ik in de kingdom? Kingdom? Attentie. Toef die wil graag in de kingdom. Attentie. Gangpad 3 in de kingdom. Gangpad 3 in de kingdom. Nou, ik denk, Toef, dat King vol zit. Met allemaal oude mannen. Die vroeger heel jong waren, maar nu allemaal 30 plus. Dus dat wil je niet. Maar dankjewel, Toef. Heel tof dat je het doneert. En voor die 11 euro. Drie... 4, bam, precies, contant, cash, bang, bang, boemelabam. Oké, enter, finish the day. Is goed, hebben we winst gemaakt? Jazeker hebben we winst gemaakt, want... $20 winst, wat is dit nou voor onzin? $20 winst? Wat een bullshit. Ron Slice Bread is market price omhoog. $2,85. Kom, we verkopen het gewoon voor 3. $3,33, dat hebben we ons nog steeds ons motto. Oh, en dan kopen we nieuwe... Eén slice of bread. One slice of bread, please.
One slice of bread. Oh nee, one holy bread. Yeah. I'm by myself, holy bread. Oké, doe maar even open dat ding. Wat nee, niet die. Die. Oh, ik had er nog eentje tussen mijn benen. Huh? Waar is die? Waar is dat ding tussen mijn benen? Ik had brood tussen mijn benen. Waar is die gebleven? Huh? Ik ging dus... Ik ging een nieuwe dag. Ik ging slapen en dat brood tussen mijn benen is gejat. Wat? Wauw. Wauw, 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 wauw. Eén iemand zijn dood, zijn ander zijn brood. Insane, bro. Hallo, mag ik uw legitimatie even zien? Attentie, attentie. Tering, goede grap bij kassa 2. Mooi, bedankt voor de leuke video's. Ga zo door. Hey, bedankt. Ik ga een stuk ha, fijne avond, Milaan. Hey, wat zei ze? Wat zei ze? Kom terug. Hey, kom terug. Zei je iets over mijn brood? Kom, wat zei ze? Oh, wel laat maar. Maakt niet uit wat je zei. Ik loop even met je mee. Damn, never settle, boys. Never settle. Goed. Dankjewel, Ryan Lovin, voor de 2 euro superchat. En Toef. Thanks voor de 2 euro. Too expensive. Oh, fluxnuk, fur. Ah, ik moet wel even, boys. Ik moet wel even. Dan is de profit 1,24. Dat is wel laag, hoor. Ai. Het is wel zo dat ze niet boos worden als ze heel lang in de rij staan of zo. Ik kan hier gewoon blijven staan en dan gebeurt er niks. Ze komen wel van alle kanten weer. Hé, meneer, u bent er weer. U was er gisteren ook. Interessant. Oké. 5, 2, 50 cent, 10. Ja hoor. Wat is dit ook eigenlijk raar, hè? Dat dit soort spellen gewoon werken. Als in, ik vermaak me gewoon. Dat is toch dom? Dit is zeg maar een baan die je niet wilt hebben hier in Nederland. Doe 2,99. Ja, dat is goed. Als in, niet wilt hebben in Nederland. Ik bedoel, hè, altijd als je ouders zeggen van... Je moet baan gaan zoeken. Eerst wat je doet is vakken vullen. Daar solliciteren, zeg maar. Of tegenwoordig McDrive dingetjes, weet je wel. Maar goed, in ieder geval. En nu doe ik het in de game. Like, what? Zo weird. Maar het voelt zo satisfying of zo. Kijk, wilt u een cent meer op de zaak? Omdat u zo'n mooi shirt heeft, alsjeblieft. Attentie. Er is een heel erg extra centje weggegeven. En nu, voor de komende uur, hebben we happy hour. Extra cent. Attentie, extra cent, kassa 2. Nul? Nee hoor. Extra cent. Alsjeblieft. Ah. 2. 1 cent. Extra cent. Alsjeblieft, meneer. Belofte is belofte. Yo, Vin Diesel. What's up, man? Alles goed? Oh, je kent hem. Oh, vet. Nou, weet je wat? Voor jou ook. Extra centje. Alsjeblieft. Hè? Fijne dag. Kan ik een productiecentje ook kopen? Kijk jouw video's al toen je nog Akinator speelde. Yo, Roos. Dan kijk je echt al lang. Wow, dan kijk je echt al heel lang. Roos, je bent gek. 2,50 euro superchat. Dankjewel, Roos. Akinator, bro. Dat is echt... Ik leefde ook toen niet eens, zeg maar. Attentie. Inge de pingen. Attentie. Inge de pingen. Ik kan volgens mij ook gewoon dit doen. Attentie. Ja. Wat de... Ik heb gewoon een effect. Waarom doe ik elke keer zo? Attentie. Inge de Pingen is lid geworden. Attentie. Kassa 3, Inge de Pingen. Dankjewel. Ik had gewoon een effect die dat deed. Waarom wist ik dat niet? Wat dom voor mij. 125. Ik kan het nog steeds niet doen, die licentie. Het is een ongelofelijke... Komt dat ik die lamp heb gekocht daar.
Hier, zend op de zaak, alsjeblieft. Doe er wat mee. Hier, zend op de zaak, doe er wat mee. 1. Cent op de zaak. Oké, heb jou eens wel voorbij nu hoor. Jij bent de laatste dan. Wil je een dollar mee? Ik geef jou een dollar mee. Gewoon omdat je dan denk ik een nieuw shirt kan kopen. Oké? Is gewoon voor een nieuw shirt. Is niet belediging. Is meer gewoon dat ik bedoel... Hé, hey, luister. Je bent al 2 dagen achter elkaar met hetzelfde shirt binnengekomen. Okay, misschien... circus. Is dat hier... Niels, wil je niet dwars door mijn donatie aan deze meneer doorgaan? Hier, neem mee. Alsjeblieft. Oeh, dit is wel heel veel, hè? 94 en 2 cent. Kijk eens. Oh, mevrouw, ja, u kan wel dit doen, maar dan kun je alsnog inderdaad niks vinden. Dat snap ik. Goed, we gaan even dicht, want we moeten even brood kopen. Brood. Kan ik er maar 3 kopen? Ik denk het wel. Ja, dank wel. Zullen we open gaan? Dan red ik wel op tijd, jawel. Hoppakeetjes. Vol. Ja, we zijn weer geladen hoor, meneer. We hebben alleen brood. Alleen. We hebben alleen brood. Alleen. Hey Niels, dankjewel voor de 7 maanden. Wuk. Circus is dat Ieren. Gast. Of je hebt een stuk van je tong afgebeten. Of je vindt het gewoon lekker om te praten met brood in je mond. Een volle mond dus. Of het is Belgisch wat ik niet begrijp. Vlaams dinges. Hoe noem je dat? Belgisch Vlaams. Neem pot nat. Hier, cent. Alsjeblieft. Here you go, man. Ja, druk hoor. Druk, druk, druk. Heel druk hier. Ik heb, het is brood nodig, inderdaad. Je verkoopt alleen brood. Dat maakt je een bakkerij. Geen supermarkt. Hou op, meid. Hou op met me. Oh, meneer. Het is een beetje donker hier. Geen probleem, geen probleem. De holy bread, dames en heren, iedereen in de buurt. Holy bread, holy bread, only here in holy bread. Kan ik mijn naam aanpassen van mijn markt? Nee. Wow, bad. Holy bread, bad. Ik ga bad. Ik ga holy bread. 4, 2 cent, let's go man, hier. Alsjeblieft gast, hier. Ga maar. Yo. Hé, hey, ik had toch een euro gegeven voor een nieuw shirt? Waarom heb je geen nieuw shirt gehaald? Wat is er nou weer? Heb je het niet nodig? Of ben jij in de familie van? Ja, allemaal dezelfde mensen, joh. Goed. Kan ik hem kopen? Oh, bijna. Tom, wat is het voor onzin, man? Als je verder wil in het level, kan je niet eens verder in het level. Ik had die lampen niet moeten kopen. 125, ik heb tot $3 nodig. $3 en 1 cent. Ongelooflijk. Ja, mevrouw, kiest u maar brood of brood? Zeg het maar. Oh, dit is wel nice. Dit is wel nice dat je zoveel koopt. Daar ben ik wel oprecht blij mee. Dankjewel. Oh, dit is de laatste dan, ja, meneer? Als ik hem nu op slot doe, gaat hij dan naar huis? Nee. Hoi, leuke stream. Hoi! Dames en heren. Attentie bij kassa 4. Ryan Loving bij kassa 4, Uweek. Ryan Loving bij kassa 4. Uw moeder zoekt je. Hallo, wil de moeder van Ryan Loving naar kassa 4 komen? Dank u wel. Zijn jullie ooit omgeroepen bij de Mac of zo, of bij de supermarkt, of bij zo'n groot paleis, weet je, zo'n balorig. Ja, balorig heb je in Noord alleen. Ik weet niet hoe dat in het zuiden heet. Zo'n trampolinepark of zo, dat ze dan zeiden van... Wil de vader of de moeder van dit kind even naar de kassa komen? Dat je dan denkt, what the fuck, ik ben mijn ouders kwijt. Ik ga even vragen hoe wat. Ja, bij de IKEA? Ja. Toen ik als 5-jarige mijn moeder kwijtraakte in de HEMA. Bro, de HEMA! Hoe kan je iemand kwijtraken in de HEMA? Ja, oké, wat voor HEMA was dat? Je hebt wel een paar grote HEMA's. Oké, het zijn wel... Oké, legit, je hebt wel een paar grote HEMA's. Oké, ik ga even een productlicentie kopen. Purchase. Yes, baby. Ik kan nieuwe producten kopen. Yes, baby. Maar ik heb $11, dus wat ga ik kopen dan? Oké, waar kan ik zien dat ik het meeste verdien? Unit price, $5.
Oké, kan iemand even snel met zijn AI-ogen kijken wat het meest verdient? Betekent dit unit price dat gewoon dat dit is goedkoper geworden, toch? En dan is het... Of betekent dit dat... Unit price... Is dit de marktprijs? Cake. Olijf. Olie. Olie, is dat het beste? Olie? 4,15. 12 stuks. Maar je betaalt $50 al. Nou, dat weet ik niet hoor. Dat weet ik niet. Sorry, ik was even aan het overleggen met mezelf, man. Ik praat in mezelf gewoon. Dit is mijn winkel. Bepaal het lekker zelf wel. Wat ik doe. Ja? Zoek het uit. Ja, daar. Olie, koffie, water. Ja, gasten, jullie zeggen allemaal wat anders. Wie heeft nou echt AI-ogen? Olie. Oké. Koffie. Wat is koffie? Hier. 6,99 unitprijs. Totaal 5... Ik weet het niet, gast. Wat is nu hier de market ding? 3,42. We doen wel gewoon 3,50. Pak wel even net even wat extra money. Zijn we niet de goedkoopste in de straat? Zijn we niet de goedkoopste in de straat? Maar kijken. We zijn de enige in de straat. We hebben een monopoliepositie, bro. Let's go. We hebben een monopoliepositie. De enige supermarkt. Bakker. We zijn een bakker geworden. Meneer, we zijn een bakker geworden. We verkopen even niks anders meer dan alleen brood. Hey, u bent ook nieuw. Wow, je bent nieuw. Wow. Dames en heren, attentie. Wil je wat cool zien? Kom dan naar kassa 4 voor een hele vette tramp stamp. Tribal tattoo. Kassa 4. Damn, girl. Ik weet niet, man. Ik weet niet wat ik hiervan vind. Stel, ik zie dit. Ze loopt ook wel een beetje raar, vind ik. Maar goed. Stel, ik zie dit in het echt een keer. En dan denk ik... Ik weet niet, man. Ik weet niet. Ik heb het gevoel dat stel, je doet dan een bepaalde move. Wanneer je volwassen bent en je hebt elkaar lief in bed. Wow. Dan doe je een move en dan doe je... Dan kijk je erop en dan denk je... Moet ik het inkleuren? Moet ik het afmaken? Ga ik nu met mijn vingers die lijnen afmaken? Terwijl je... ik denk dat ik afgeleid raak. Ik denk dat ik... Dat gaat me denk ik niet werken. Bij mij. Maar goed, ieder zo zijn ding. Goed. 50 cent. Alsjeblieft. Best. Je stalkt haar. Nee. Ik breng haar rustig naar huis. Oké, ik moet even brood inkopen. Niet brood. Wat moest ik kopen nou? Koffie? Kan ik helemaal niet betalen, joh. Oh, jawel. 8 koffie. Nou, ik hoop dat dit hem is. Hoi. Wat? Hoi. Ah. Kassa 4. Ryan Lovink is terug. Dankjewel. Hoi, Milan. Up shout out mijn man Dominique. Vrolijk gezicht. Wat is dit nou weer? Narvalo. Oké, wacht even. Wat is de market price? Oeh, 10,50 bro. Lekker man. Wat was het? Ryan Loving, dankjewel voor die 2 euro. En Lin San, dankjewel voor de 2 euro. Attentie. Meneer met de kale kop, genaamd Dominique, wil graag een shout-out. Meneer met de kale kop, genaamd Dominique, wil graag een shout-out. En als Dominique niet kaal is, dan heb ik een verrassing. Duurt niet lang meer. I couldn't find Ron's sliced bread. Zie! Ze willen brood. Ze willen gewoon brood. Ze komen hier voor de bakker en ik heb koffie. Ik heb alleen koffie. Dus ze komen hier voor brood. Kutzooi. Hij wou brood hebben, die Dominique, die kale. Ah, wat kut van mij.
9 euro. Alsjeblieft. Mevrouw met de tattoos terug, hoor. Oké, goed. Hoeveel heb je betaald per unit? Weet ik niet. Volgens mij 1G. Grapje op kassa 2. G-unit. Snap je? Van, snap. G-unit. Snap je hem? G-unit. Oké. Ik geef je gewoon een tientje terug, gast. Ik heb geen zin om te rekenen, alsjeblieft. Yo, laatste koffie voor jou, meneer de zakenman. Alsjeblieft. I couldn't find coffee. Ja, gast, ik heb dat niet meer. Wacht, ik doe hem even uit. Ik doe hem even uit. Dames en heren, de winkel gaat uit. Dames en heren, de winkel gaat uit. Heeft dit het meeste verdiend, net? Dit ging best wel hard, inderdaad. Ik denk dat koffie inderdaad het beste verdient. Het minste doen en het meeste verdient. Omdat de unit price 6,99 is. Ja. Kan ik er 2 kopen? Nee, net niet. Oké. Okay. Ik doe hem nog wel even open. Heel even dan. Hier. Koffie. Zo. Ik hoop dat die vrouwen hier zo die hier wonen in de straat er ook bij kunnen. Want die zijn zo klein. Als ik hem helemaal bovenaan leg. Oh, het licht moet even aan. Nou, holy coffee. Waar is de 33 shop? Ja, die is even verdwenen, want we moesten even money maken. En het werkte niet. Soms is het businessmodel niet helemaal het businessmodel wat je wilt. Dan moet je even... Soms is het gewoon even wat het is. Als je merkt dat het businessmodel niet werkt, moet je gewoon heel snel ervan afzien. En dan moet je niet proberen door te douwen. Dan moet je gewoon denken van, hè, dit is gewoon even wat het is. Dit is het leven. Laat maar gewoon even. Laat maar. Kan ik de... ja, kan dit ook nog kopen. Level 6. Oh, hier de bills. Oh, nee. $9. $4. Oh, dat zijn mijn rekeningen. Rent. Ik moet ook nog huur betalen. Ja, dag. Dan maak ik nooit winst. Nou, ik ben blij dat ik geen belasting hoef te betalen. Want dat zou helemaal mijn blut maken in-game. Nou, real life trouwens ook. Maar goed, dat terzijde. Hoppakee. Ben je nu een koffieshop? Nou, misschien... Ja, we zijn nu een koffieshop. Ja, dat is een goed punt. Oh, ik heb toch trouwens een missie, zie ik nu. Wat stom. Ik heb helemaal niet... Ik zie hier purchase a fridge or shelf. Furniture. Fridge or shelf. 125, bro. Gaan we weer. Ah, ik kan toch niet betalen, man. Irritant, man. Het zal wel lijp zijn dat je ook ineens kan overvallen worden of zo, weet je wel. Hier zo. Dat je dan zelf moet schieten. Ik heb hetzelfde verdiend. Ja, dat komt door die bills. Kutzooi. Oh. Wat hebben we verdiend? Total profit min 5.2. Het is toch ongelooflijk. Deze game is oneindig, bro. Deze game is echt serieus oneindig op deze manier. Het stomme is, ik kan ook die lampen die ik heb gekocht, kan ik niet meer verkopen. Helemaal kut. Kan ik nog wel een kop koffie ding erbij kopen? Ja, ik kan nog eentje kopen. Oh, 74 cent. Oké, okay, ik heb het nu. 1, 2, 3... Oh, eentje terug. Ja, dan kan het. Zo, ik speedrun deze hele koffie, gast. Check maar aan. Wat als ik het gewoon niet opruim, bro? Wat als ik het gewoon hier voor de deur leg? Can't throw here. We kunnen het wel droppen. Zo, we gaan hier gewoon een toren bouwen. Laten we dat gewoon doen. Mevrouw, ik begin niet met een toren. Ik begin met een blokkade. Kijk wat er gaat gebeuren. Die dozen op stapel. Yo, dankjewel. Yo. I couldn't find crafting flower. Ja, dat heb ik nooit gehad, gast. Dank je, Lucky Lin. Dank je, Lucky Lin. Dank je, Lucky Lin. Oh, Dominique geeft nu met de superchat aan Lucky Lin. En Lucky Lin gaf net met de superchat aan Dominique. Nice, shout out jou.
Kassa 2, shout-out jou. Kassa 3. 5, 38. Dankjewel. Thanks, man. Thanks voor de superchat. Je kan terugspoelen. Ja, op YouTube kan je inderdaad op livestream kan je terugspoelen. Dat is wel chill, toch? Je blame. De gebroeders zijn er ook weer, hoor. Dank u. Zet je koffieprijs naar 20 euro? Ze hebben toch geen andere plek. Ja. Ik denk niet dat, ze dan, dat het dan gaat werken. Maar het verdient nu wel goed. Ik kan nu nog één koffie kopen. Ik kan mijn bills ook betalen, merk ik. Ik daar ook meteen vanaf. Mijn rent. 10 per dag, bro. Ah, ik laat het gewoon lekker staan zo. Ik keek vanaf een vlog waar je danste was nog DHD. Opgezocht vlog 15. KPT going. Wow, what? What? Ik keek vanaf een vlog waar je danste. Was nog DHD. Even opgezocht. Vlog 15. Keep it going. Bro, Dina. Vlog 15? Je kijkt vanaf vlog 15? Damn, en ik ben ineens een vlogger. Maar hoe dan? Hoe doe je dat? Nee, thanks Dina. Very sweet. Dankjewel voor je dono. Kan je maar één product per keer verkopen? Nee, ik kies ervoor. Ik kies ervoor om één product te verkopen. Want daar haal ik de meeste winst mee. Heb ik nou twee? Ja, ik heb er weer twee. Heerlijk spel om de avond mee door te komen. Vrolijk gezicht. Oh. Dit is ook wel nice. Kijk nou, we maken een toren van de dozen. Kassa 2, kassa 2, een vette toren dozen. Hele vette toren van dozen, moet je kijken joh. Attentie, attentie, kassa 2. Meneer, niet oplopen! Hij loopt gewoon voorbij, gelukkig. Sick. Ja, next. 3,50. Oh, kut. Next. Zo, dat gaat snel, bro. Ik speedrun die hele koffie uit die winkel hier, bro. Money komt binnen. Echt lijp. Falco Flipsen. Dankjewel voor de 6 maanden. Heerlijk spel om de avond mee door te komen. Dankjewel, Falco. Gezellig, man. 6 maanden, bro. 6 maanden. Thank you very much. Pling. Pak daarin, pak daarin. Misschien kan ik de game daardoor wel in de maling nemen met dat... Oh, nee, toch niet. Hij wil ook peanut butter, wil die hebben. Ik denk dat koffie een goede keuze was van jullie chat. Spring. Oh, kut. Oh, kut. Oké, ik moet even ergens anders een toren bouwen. Want anders gaat het de hele tijd weg. Oh, we kunnen hem ook zo... Oh, dat had ik meteen moeten doen. Oh, we gaan een hele hoge toren bouwen. Sick. Oeh. Er zitten wel een beetje physics in de game. Want als ik hem op een bepaalde manier neerzet... zie je het een beetje bewegen. Je kan er ook tegenaan lopen natuurlijk. Oeh, zo, dat is wel heel hard meteen. Oké. Ja, dat gaat werken. Oké. Ik had niet verwacht dat u koffie wilde kopen, meneer. Kijk, ik kan het meteen weer halen, de koffie. Dat is echt nice, hoor. Hier, meteen 2 kan ik ook halen. Dat ga ik meteen doen. 50 cent. Oh, ik speedrun die hele koffie hier. Hoppakee. Kijk, kijk, kijk. Hop, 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 hop. Oh, oh, deze moet hierop. Nee, oh, niet er tegenaan. Oh, kut, dan moet ik opnieuw. Oh, dan moet ik opnieuw. Ja, dit wordt wel vet. Oh, dit wordt een hele vette toren. Oh, wat cool. Oh! Oh, hij is helemaal scheef. Hij is helemaal scheef. Hij is helemaal scheef. Dus de toren van scheve koffiepizza. Hij moet iets meer naar die kant. Oh, nee, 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 nee. Oh. Nou, dat moet toch kunnen.
misschien al zo. Je vloogt imp niet, maar zo heette hij wel. Vond het toen grappig en ben altijd blijven kijken. Nu samen met mijn kinderen. Begin met kijken toen mijn zoon 5 weken was. Haha. Haha. Wat grappig hoe die robot dat zegt. Yo, Dina, thanks. Zo heet hij wel. Oh ja, ik heb een maandje heb ik gevlogd. Maar dat is lang geleden, Dina. Leuk. Je hebt nu kinderen. Weet je wat zo bizar is? En dit is even compleet off topic. Weet je wat zo bizar is? Dat er gewoon... Ik ben nu 14 jaar aan het ding aan het uploaden op YouTube. En mensen die gewoon naar mij keken... Die hadden toen nog zeg maar een jeugd. En hebben nu kinderen. Like, doe normaal. Gangpad 3. Kinderen. Weer kinderen. Doe normaal. Het is absurd. Het is echt heel, heel gek. Maar shout-out jou, Dina. Ik ben... Ik voel me vereerd dat je hebt gekeken. En dat je nog steeds kijkt. Af en toe dan. Dankjewel. Dat waardeer ik. Zal ik even opslaan trouwens? Oh, licht. And then there was light. Meneer, niet mijn toren omgooien hier. Ik ben hier heel druk aan het bouwen. Kijk. Balans. Ah, hij kan niet hoger of zo. Ik vind dit belangrijk. Dit moet even gedaan worden. Ik bouw hem wel tegen de muur aan. Dan heb ik misschien wat meer steun. Ja. Ja. Nice. Oké, speedrun deze. Next. 4. Next. 5, 10, 5, 3. Wat was het? 50. Oh, nog één. Kut. Next. 50 cent. Next. Op. Donderen. Next. 50 cent. 1. Next. Oh. Bro, ik heb dit lijp gespeedrund. En... Stop de tijd. Hoeveel had ik? Hoeveel seconden? Iemand erbij gehouden? Oké, ik kan nieuwe dingen kopen. Maar ik moet even een shelf kopen. Shelf. Spotlight. Oh, kan niet. Nou, oké. Wat hebben we verdiend? Hebben we nu wel winst gemaakt? Nice. 168. Chill. Oké, shelf. Purchase. Is het ook in een doos? Nice. Een hele grote doos erbij. Waar moet ik een shelf kopen? Ik heb echt genoeg aan dit. C-box. Oh, je kan het ook gewoon weer in een doos houden. Oh, interessant. Wat nou? Als ik ze... Wacht even, ik heb een idee. Oh, dit kan je dit ook verplaatsen? Dit kan je niet verplaatsen. Oké, dit zit vast aan de grond, genageld. Goed. Als wij... hier dat ding neerzetten... dan hebben ze minder afstand naar de kassa toe. En deze doe ik boksen... Dan kunnen we nog sneller. Deze ook boksen. Oh, kut. Oh, dat mag ook. Kijk, zo. Prima. Dan is dit nog sneller bij de kassa. Dat moet werken, toch? Zou je zeggen. Dan kunnen we even 2 koffie kopen. Oh, ik kon er bijna niet tussen, man. Met mijn dikke reet. Dan moet je ook deze pakken. Even de doos kwijt. Ik denk dat we dan deze moeten hebben. Oké. Okay. Hij is open. Oké, kijk of dit gaat werken. Blik. Ja. En meteen. Oh, misschien moet het hier. Hier moet het eigenlijk. Hier zo moet het eigenlijk. Het moet eigenlijk hier staan. Hier zo. Bam. Dan zit je meteen er tegenover. Dus het is echt... Weg. Ja, dat is het. Van hallo meneer. En dan klaar. Ja, dat is een beetje hoe we het gaan doen. Dat is nice. Ja, die zegt hallo, wat gebeurt er? Ik heb ook geen idee, Jaap. Maar ik ben nu aan het afrekenen met Vin Diesel, dus...
Of nee, hoe heet die guy ook alweer? Hoe heet die acteur? Niet Vin Diesel, hoe heet die guy nou? Jason Statham! Oeh, dit is hem. Dit is Jason Statham, bro. Hij is echt een cutie. Jason Statham, man. Ja, bro. Dat is het. Purchase a new section using your computer to expand your store. Wat moet ik nou weer doen? Oh, dan moet ik dit kopen. Section. Expand by 4 by 4 meter. Oké, okay, oh, we moeten nu uitbreiden. Ik doe volgens mij echt veel te veel troep kopen de hele tijd. Maar goed. We zijn er bijna. Ik kijk zelf ook al sinds Man met Snor en je eerste parodies. Jeetje. Zou dat jou, hoor. Old school, man. Dan ben je nu denk ik ook 51, of niet? Nou, gaan we? Of wat? Oh, kijk. Komt ie aan. Ja. Plik, plik, plik. Nice. Nice. Goeie. 4, 5, bam. Zijn we er? Oh nee, 150. We hebben nu 126. Oké, waar gaat jouw voordeel naar? Waar gaat jouw voorkeur naar uit? Naar je werk toe, waar je niet veel zin in hebt en de hele tijd druk bezig zijn, zodat je in ieder geval bezig bent. Of naar je werk toe en een beetje uit je neus lopen vreten, op je telefoon zitten en weten dat je toch wel krijgt uitbetaald. Welke van de twee wil je? Dat is denk ik het best. Wat heb jij liever? Zo, jij bent ook nieuw of niet? Damn. Advocaatje. Goh. Tak en pak. Tweede optie. Gewoon de hele tijd op je telefoon? Nou, zal ik je wat verklappen? Ik zie heel veel mensen zeggen van doe maar gewoon lekker op je telefoon zitten. Maar ik zweer het je, ook al is het niet leuk, de tijd gaat 100 keer sneller als je gewoon bezig bent. Dus dan kan je beter gewoon dat doen. Maar goed, hé, wie ben ik? Ik bedoel, hé, wie ben ik? Ik heb een droombaan. Hallo. Wie heb ik aan de lijn? Hallo. Ik heb uitgebreid trouwens. Wow! 4 bij 4 meter erbij. Damn, wat een investering. Voor $150 krijgen we gewoon een stuk store erbij. En we kunnen, dus deze mensen hebben nu ineens geen woonpand meer. Deze mensen die wonen, die zijn nu opgeschoven. Vet, sick. Of niet? Oh nee, het is alleen de onderkant natuurlijk. Nou goed. Vet man. Ik ga dat toch allemaal niet gebruiken, dus waarom had ik dat nodig? Wat onzin. Ik gebruik het toch niet. Goed, ik denk dat ik heb alles wel uitgespeeld. Dit was de game, letterlijk. Ik heb alles wel gespeeld, joh. Helemaal goed. Cool, vet. Wat vonden jullie van de game? Wat vonden jullie van de Supermarket Simulator? Ik vond het een duimpje. Dat is het einde van de video dan, hè? Kun je ook decoraties bijkopen? Boy, ik kan nog helemaal niks in deze game. Deze game is echt weak qua wat het heeft. Dus dat was het enige nog wat je kon zien. Je moet het zelf leuk maken. Dat was het. Ja. Maar goed, het is geinig. Het heeft potentie. Als je namelijk kijkt naar de winkelpagina van die Supermarkt Simulator. De recensies zijn heel positief, maar ik denk dat die allemaal gekocht zijn. Dat is heel vaak is dat zo bij bij dit soort games. Ik bedoel, Volodymyr Zelensky, 7,7 uur. Chill game. 7 uur. Absolutely loving this right now. I can't wait for full release. Het is allemaal een beetje. Ik twijfel altijd een beetje bij dit soort dingen. Wat is dit? Goed, in ieder geval. Het heeft potentie, de game. Het heeft potentie. Het is wel geinig. Ik kan nog niet zoveel, maar het heeft potentie. Goed.
Er is een andere game die ik graag wil doen. Brian, dankjewel voor de euro. Hoi, Finn. Alsjeblieft, gast. Ja, tof. Leuk dat je het uiterste eruit hebt gehaald. Thanks, Ron. Ik doe mijn best. Ik heb twee games. En ik wil het even met jullie overleggen. Dus we gaan waarschijnlijk even een polletje maken. Want dan kan ik tijdens die poll kan ik even koffie zetten. Maar dan kunnen jullie kiezen welke games. Oké, komt-ie. Ik ga ze gewoon allebei even in beeld zetten. En dan zeg jij gewoon van... ik wil deze of ik wil deze in de poll. Ja? Het zijn namelijk twee verschillende soorten games. Ik denk dat ik het al een beetje weet. Maar hè? Deze. En die andere die heet... hoe heet die ook alweer? Oh ja, deze. Bam. Even kijken. Oké, er zijn twee games. En één game is dus een game waarin je dus oude machines maakt. Dus medieval machine builder. Ik weet niet of het copyright muziek is trouwens. En die ander, dat is Chef's Shift. En dat is dus dat je een... dan heb je restaurant en dan moet je typen wat jij wilt. Nou, je ziet het wel. Ik laat het wel even afspelen. Ik ga even koffie zetten en maak even een polletje als je wil, Tim. En dan kunnen jullie kiezen. Dus Chef's Shift is 100%... Het is met typen. 100%, ik zie Therian dat zeggen. Is dus typen en dan moet je heel snel typen. Want dan komt de maffia komt binnen en dan moet je die kapot schieten. Of een muis komt binnen en dan moet je die doodmaken. Of je moet een bestelling doen en dan moet je snel typen van koffie. En met Medieval Machines Builder is er zo'n simulator ding dat je dus... katapults moet bouwen en dat soort dingen. Die is ook nog niet uit. Trouwens zijn allebei nog niet uit, maar ik heb de keys gekregen. Dus kies maar even in de poll. Maak maar even een poll als je wilt. Hoe heet je weer, Tim? Maar Summercar. Nee, die heb ik nog niet gespeeld, maar dat vind ik niet zo boeiend. Goed, be right back. Heb ik muziek ook? Ik heb wel muziek. Ben ik niet eens ingelogd? What the fuck, gast? Oké, muziek.
Ai, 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 ai. Zijn we eruit? Zijn we eruit, chat? Weten we wat we willen? Weten we wat we willen? Welke game? Sluit de poll maar. 300 stemmen, denk ik. Ja, 57% voor Medieval Machines Builder. Nee, is cool. Gaan we dat doen. Ja, man. Ik hoop dat het dat is. Ik ben heel erg benieuwd. Kijken naar de reviews. Oh, die zijn er niet, want hij is nog niet uit. Nou goed, we gaan deze even proberen. Medieval Machines Builder gaan we eerst doen. Misschien gaan we daarna nog Chef Shift doen. Ligt helemaal aan hoe de game is. Of de game leuk is, ja of nee. Ja of te nee. Dus laten we die even opstarten. The First Siege. Machine Build. Ik heb nog nooit een katapult gebouwd. Ben benieuwd. Ga je Chef Shift nog wel een keer spelen? Ja, ja, zeker. Misschien hierna zelfs. Misschien hierna nog wel. Bam, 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 bam. Als hij het doet, jij doet het. Druk op een knop, staat er heel groot. Oké. We willen herverkiezingen. Oké. Ik zag ook iemand zeggen van... alleen puntje, puntje stemmen rechts. Goed. Dames en heren. Ik ga even een intro maken voor deze Medieval Machines Builder. Want elke video die, of elke game die ik speel op de livestream, bijna elke game die ik speel op de livestream, wordt geüpload, bewerkt en gemaakt als een video op mijn tweede kanaal, Milan Knol 2. Wat mijn gamingkanaal is, waarin ik twee jaar lang heb ik daar dagelijks geüpload. En nu zijn we zo'n 4 keer, 5 keer per week dat we uploaden. Dus niet meer dagelijks, maar wel nog echt 5 video's per week of zo. En echt van een half uur. 3 kwartier, soms een uur, whatever. Behalve Coin Pusher. Ja, inderdaad. Die wilde ik uploaden. Maar die was echt 3 of 4 minuten of zo. En ik moet heel eerlijk zeggen, het was ook echt een scheidgame. Het was echt een kutspel. En ik vond Coin Pusher vond ik ook geen goeie om te spelen eigenlijk. Omdat het moedigt een beetje aan met gokken en meuk. En toen dacht ik, ja, als ik hier ook een video weer van ga doen, dan nee. Dus ik heb daar niks van gedaan. Ik heb trouwens ook volgens mij gisteren games weggegeven aan de community. Dus als je lid bent van mijn kanaal, de vaste leden weten dit. Dan maak ik community posts. Dat werkt zo. Trouwens, voordat ik dat doe, moet ik eerst even checken of ik niet meteen alles al zie. Oh ja, kijk hier, uur geleden. Oké, top. dan heb je hier een tapje community. En als je dus geabonneerd bent op mij of je hebt je belletje heb je aanstaan rechtsboven. Dingetje op mijn kanaal. Volgens mij staat dat dan hiernaast. Dan krijg je dus deze community post binnen. Nou, dit zijn de leden die dat dan zien. En hier zie je dan, hey, hallo, ik heb een key voor jullie weer. Kebab Chef Restaurant Simulator. Want daar heb ik gespeeld met Kaak. Dat is deze video. Ik had alleen geen... Nou, was superleuk. En deze game vond ik dus zo leuk dat ik dacht, hey, weet je, ik koop er nog even eentje extra voor jullie, voor de leden. Want jullie leden zorgen ervoor dat... ik games kan kopen en dus ook weer terug kan geven aan jullie. Dus deze heb ik een uur geleden weggegeven. En er wordt altijd plan ik wat dingen in. Dus elke maand geef ik 2, 3 games ongeveer weg. Soms geef ik er 5, soms 6, soms 2. Ligt een beetje aan wat voor games uitkomen en wat voor keys ik soms krijg of niet of whatever. Dus goed, dan weet je dat in ieder geval als je lid bent. Dat is een voordeel die je krijgt. Goed, shout-out mezelf. Mocht jij in de intro willen van die video, gooi even wat in de chat. Zeg even in de chat jouw favoriete middeleeuwse ding. Wat is iets wat jij in de middeleeuwen... Als jij aan de middeleeuwen denkt, waar denk je dan aan? Laat het weten in de chat. Waar denk je dan? Als je denkt middeleeuwen, ja, dan denk ik aan dit woord. Galg. Oh ja, ja, ja. Ja, een goeie. Ik wacht even tot het chat update. Top, oké. Okay. Dames en heren, vandaag gaan wij Medieval Machines Builder spelen. En dat is een game waarin je dus katapults, misschien ook wat torens en zo moet maken. Het is een demo nog. De game is nog niet uit, dus ik heb de key ontvangen van volgens mij van Playway SE. Dus shout-out naar hun. En ik weet niet of het een leuke game is. Ik weet wel dat de middeleeuwen zijn wel iets wat ik heel erg interessant vind. En wat jij waarschijnlijk ook op school hebt gehad. Ik ook.
En ik vond het altijd wel een interessant onderwerp. Wat er allemaal gebeurde. En hoe gruwel het eigenlijk allemaal was. Vooral de pest. De pest. Ik heb de pest in. Nou, laten we even gaan kijken naar hoe de game is. Cool. Ik ben heel erg benieuwd. Ah! Heel hard. Sorry, dames en heren. Dat was heel hard lawaai. Ga ik meteen fixen. Boom. Beter. Zo. Altijd even naar instellingen gaan. Kijkgevoeligheid gaat sowieso naar beneden. Dit is altijd kut namelijk. Sync gaat uit. Dit is prima. Dit is het hoogste wat er is. Prima. En de rest is allemaal prima. Oké. Goed. Ik doe mijn cam wel even daarboven. Ik weet het anders ook niet. Met onthoofdingen. Ja, lekker man. Steen. Als Ruben die denkt aan steen. Als hij aan middeleeuwen denkt. Steen. Gewoon alleen steen. Gozer. Oké, we gaan beginnen. Toneelstuk. Ingenieur? Nee, ik noem mezelf... middelman. Oeh. Het is trouwens Nederlands. Dat is ook wel nieuw. Verplaats de kaart door te klikken en te slepen. Oh. Dit is grappig. Grand Post. Start een militaire campagne met behulp van een katapult. Niet compleet. Hoe kunnen we die doen? Klik op het niveau om het niveau te starten. Hoe klik ik op het niveau? Oh, zo. Oké. Onze loyale middelman. Als de raad van de koning is het onze grootste verantwoordelijkheid om de veiligheid en welvaart van onze mensen te waarborgen. Helaas kunnen we geen oogje in de gaten houden voor de dreigende dreiging die over onze grenzen loomt. Onze vijanden zijn in toenemende mate ingebracht op ons land, meedogenloos plunderende en brandende grensdorpen. We moeten deze situatie niet toestaan. Als een veelbelovende jonge militaire ingenieur vertrouwen we u met een essentiële taak om onze troepen te helpen door een katapult te bouwen en te gebruiken om de vijandelijke grenspost te vernietigen. Dit zal dienen als een vastberaden boodschap aan onze tegenstanders dat we geen verdere daden van agressie tegen ons koninkrijk zullen tolereren. Vergeet niet dat ons uiteindelijke doel is om vrede en veiligheid voor onze onderwerpen te behouden, waardoor uw missie van het grootste belang is. Toon u niet aflatende loyaliteit als een toegewijde dienaar van het koninkrijk. We verwachten niets anders dan het beste van u en we weten dat u de gelegenheid zult bereiken. Mogen de goden op ons glimlachen als we aan deze campagne beginnen. Begrepen. Mooi. Nou, zijn we dan. Ik ben eindelijk aangekomen in ons belegerkamp en mijn missie is nu om de katapult te bouwen. Eerst moet ik de plek bekijken waar ik het moet bouwen. Oké. Okay. Zo, die muis. Wacht even hoor. Dat is altijd zo. Die muis is echt... dit is weer helemaal niks dan. Ietsjes kleiner nog. Ja, oh, ja, dit is best. Prima. Rechts staat rondslenteren. Ga naar de bouwplaats. Loop naar de bestemming. Meneer, wat bent u aan het koken, joh? U bent wel heel serieus met uw baan bezig. Waar zijn we überhaupt? We zijn dus op het kamp. Iedereen is een beetje uitgeput. Militair kamp natuurlijk. Ik zie het. Dit is een hele unieke houding. In dat pak. Maar goed, ik oordeel niet. Praat met de kwartiermeester. Het is een warme dag vandaag. Ik heb een beetje rust nodig. Als je me wat bier haalt van de bankettafel aan de andere kant van het kamp, zal ik ervoor zorgen dat je alles hebt wat je nodig hebt. Wauw, voor bier doe jij dus alles. Waar wijs jij heen dan? Precies. Goed. Nou, cool. Oké. Ik heb hout nodig om te beginnen met bouwen. Ik zou naar het bosje in de buurt moeten gaan en wat bomen hakken. Oké. Oh, ik heb een gameplay tip. Precies onder mijn cam. Zo. U kunt nu een tool kiezen door het tabblad op uw toetsenbord vast te houden en te selecteren met uw muis. Oh, dat is tab. Oké, tab. Die bel... schakel over naar de bel. Oké. En oh, daar moet ik heen, denk ik. Moet ik een boom hakken? Snijd de boom.
Ha! En een boom aan het snijden. Oh. Physics. Zo. 3 houten stammen liggen op de grond. Ik zal ze ophalen en naar de workshop brengen en ze vervolgens blaffen met mijn bijl. Ik zal ze blaffen met mijn bijl. Ruff. Ruff. U moet de tool verbergen voordat u een item opneemt. U kunt de items laten vallen met de juiste muisknop. Oké. Oké, dat is 1. Oeh, die doe ik op mijn schouder. Wat sick. Kijk hoe sterk ik ben, joh. 3 van die boomstammen op mijn schouder. Plaatsen. Ja. En dan dit moet ik droppen. Doe ik zo. En dan... Wat moet ik nu nodig? Deze denk ik weer. Oh. Oh. Oh jee. Huh. Huh. Of moet ik het zo doen? Nee. Huh. Huh. Zo, dit is echt... Huh. Zo! Ik kan beginnen met de bouw van de katapult. Ik zal houten balk naar de bouwplaats brengen. What? What? Deze moet dan hierheen. Door te communiceren met de ghost van het onderdeel. Oh ja. Oké. I get it. Maar dat is dus de vijand. En die wacht ook gewoon even totdat wij onze katapult klaar hebben. Dat is wel vriendelijk van hun. Dat... Hey, thanks hè! Wij zijn zo nog even aan het bouwen. Dat is goed. En dan moeten we deze dus weer hebben. En dit is dus wat we moeten doen de hele tijd. Klak. Klak. Kan ik ook... Is er een andere manier voordat het sneller gaat? Nee, hè? Neem de houten balk. Boom. Oké. Ik zou nu de balk aan de andere kant moeten bouwen. Het lijkt erop dat ik de kortere balken nodig heb. Ik zou een gewone balk op de juiste workshop moeten zien. Je doet het geweldig, staat er als gameplay tip. Thanks, man. Ik weet het. Goed, we doen dus deze en dan die hierop dan. Oh nee, wacht. We doen hem hierop. Dan hakken. Iemand vraagt in de chat, hoe is er zo snel een nieuwe thumbnail gemaakt? Dat heet voorbereiding, heet dat, Melvin. Dat ze bijvoorbeeld, zeg maar, huiswerk doen. Dat is ook voorbereiding. Weet je wel, voor een toets. Dat doe ik ook voor mijn YouTube-kanaal. Wat nu? Zagen. Oh, wacht, zagen. Zag de houten balk. Ik zie een houten balk. Ik zag de houten balk. Zag. Zag. Zaag. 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 Nice. Door kortere balken te gebruiken kan ik nu doorgaan met het bouwen. We kunnen het laatste bericht ter sprake brengen door F1 op je toets. Oké. Dus dan moet ik deze hebben. Ja. En dit moet ook allemaal halve zijn. Dit moest een hele en dat was een halve. Oké. Wat moet je in deze game doen? Dit is echt de meest retorische vraag die ik heb gehoord sinds tijden. Maar bedankt. Half moet ik ook daar hebben. Ik heb wat meer materialen nodig om door te gaan met bouwen. Gelukkig is er een grote doos nagels in de buurt van de bouwplaats. Gadverdamme. Wie spaart hier nagels in het leger? Goorlap. Ik zou de kwartiermeester ook moeten vragen om me de rest van de necessary... compleet fout geschreven ook in het Engels. De benodigde onderdelen te geven. Oké. Sommige taken die aan hun zeggen geven zijn niet eenvoudig. Luister naar wat de soldaten zeggen. Ja, hij wil bier hebben, die één guy. Kan ik niet even... Ik ga bier halen voor die kwartiermeester. Heeft iemand hier bier? Ligt hier... Ophalen bier. Kijk. Oh, ik ga hier zo binnendoor. Dit is nice. Yo, kwartier. Ik heb bier. Geef hem het bier. Je hebt mijn leven gered, zegt hij. Je hebt mijn leven gered. Nu kunt u alle benodigde materialen nemen. Open de doos. Wow! Thanks, bro! Yo, thanks, man. Dit scheelt heel veel bouwen. Had je dat niet eerder kunnen geven? Ik was al bezig, hè, met dat ding. Voor een biertje doe je het. Ongelooflijk. Open de doos. Nagels.
Oké, nice. Oké. En nu kan ik hierheen. En kan ik dan... Oh, dan moet ik ook de houten balk hebben. Wacht, ik even weer een eentje gaan hakken. Oh, hier zit er al een bel in. Even weer een boom hakken. Even de boom snijden bedoel ik. Die man zegt precies wat ik elke zaterdagavond denk. Wat bier? Ai, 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 ai. Nou, kom maar hoor met die houten blokken. Die leggen we hier wel neer. Plop, plop, plop. Eentje heb ik nodig. Gaan we eentje snijden, hakken. Ik weet het niet. Tjak. En ik denk dat je straks kan upgraden dat je dat dan... Dat je meer in één keer doet. Dus nu doe je 40 per keer. Maar dan kan denk ik later met... Ik weet niet, 50 weet ik het. Zoek het uit. Moet ik een grote? Ja, een grote. Bam. Oh, wat is dit? Oh, ik heb een hamer. Oeh. Ah. Oeh. Ah. Oeh. Oké. Mag ik even de muziek wat zachter? Want ik hoor mijn hamer niet. Ik vind het een mooi geluidje. Pink. Bonk. Oh, en mag toch hier ook iets harder? Pink. Bonk. Pink. Ah, nice. Houd een blok. Bouw een mound links midden. Je hebt net geëgaliseerd. U kunt uw vaardigheidspunt doorbrengen door het menu upgrades te openen. Druk op O. Oh. Hamer. Maak je hamer sneller. Maakt uw bel sneller. Ja, ik wil die bel sneller. Nice. Want die heb ik het meest nodig. Even kijken, deze. En dan nu... Ik denk dat je nu dan extra... Nee, ook nog steeds 40. Hoe is dat sneller? Nou ja, zeg. Ik dacht, het zal nu wel sneller zijn, maar... Heb ik nog steeds een hele nodig? Ik weet niet wat ik nodig heb. Ik heb niet echt opgelet. Deze, denk ik. Ja. Even die hamer. Klink. Voor die hele korte moet je twee keer zagen. Ja, dan moet je zagen op zagen, denk ik, hè? Dan, ja. Sick. Trouwens, ik vind het wel gek dat ik alleen bouw. Ik kan ook best wel opdracht geven aan die gasten, toch? Door items te dragen gaat je een beetje langzamer. Huh. Oké. Ze hebben wel hun best gedaan met Nederlands. Maar Nederlands is ook geen makkelijke taal. Begrijp ik ook wel dan. Je spreekt het verkeerd uit. Het is zag. Je hebt gelijk. We zagen het. We gaan nu deze houten balk zagen. Oké, zag. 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 Nice. Moet ik hem dan nog een keer zagen? Of heb ik er nog een half ook nodig? Ik heb ook nog een half nodig. Och, nou, pak die ook even. Oh, die andere militairen zijn... Of die militairen, ja, militairen zeiden ze. Die zijn dronken. Daarom helpen ze niet mee. Ja. Ja, het is wel spannend dit allemaal. Ja, het kan heel satisfying zijn, dit soort dingen. Ping. Poing. Oké. Monteer recht vooraan. Huh. Hoe kom ik aan die nagels verder dan? Behalve dan die daar al liggen. Hoe ga ik daar straks aan komen? Wendy de Haas! Dankjewel Wendy. Dankjewel voor het lid worden voor... sowieso 2 maanden zie ik. Maar ik zie dat niet staan in mijn meldingen. Wat gek. Dankjewel Wendy. Welkom terug. Er zijn ook niet echt veel bomen over. Of kan ik deze ook gewoon snijden? Nee. Ik kan alleen die grote snijden. Hm. Ik denk, er rijdt ineens een auto in de game. Ja, ik weet het. Ja, we moeten sowieso... Oh, wat pakte ik daarop? Lag iets geels. Hoe ga ik naar mijn inventaris? I? Oh. Ik weet niet wat dat was. Nou, geen idee. Ik moet sowieso iets met die alerts nog doen, maar dat komt allemaal wel, joh. Geen haast, geen haast. Oh, kijk, hier ligt het. Of niet?
Oh nee. Huh. Oh, daar is ook een bel. Hm. Oké. Okay. We gaan deze even hier opleggen en dan gaan we deze ook weer hakken. Ik probeer hem elke keer op het gele te doen. Kan het ook op blauwe? Ja, het kan ook op blauwe, maar dan heb je denk ik net iets minder. Deze moet hierop en die moeten we dan doormidden zaggen. Ik vind het wel een leuk systeempje dit. En dan... kan ik deze dan hier weer doen? Ja, denk het wel, hè? Ja, zeker kan dat. Aha! Goed van mij. Heb ik echt niet van jullie. Kwart. Oké. Okay. Ik kan twee kwarten wel tillen, toch? Is dit goed? Kwart? Dat maakt niet uit trouwens. Ik had dat helemaal niet nodig. Ik heb onzin. Want ik had het gewoon houten blok heb ik gewoon in mijn... ook ik moet alleen even die nagels hem gaan halen. Klik, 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 klik. Alle nagels uit de doos. Bang. Bang. Oké. Okay. Kan mijn hamer een beetje harder? Dat zeg je alleen maar omdat ik dat net zei. Kijk, ik vind het irritant als de game muziek harder is dan de sound zelf. Dat vind ik gewoon vervelend. Dat hoort niet. Je moet ook wel de game sounds horen. Gewoon dat je weet dat je aan het gamen bent, toch? Dat moet je wel voelen. Vind ik. Oeh. Oké, okay, we gaan nu eindelijk omhoog met de katapult. Oh. Moeilijk dit. Heel moeilijk. Kan ik deze niet allebei tegelijk erin slaan, joh? Gast, kom op, man. Know you are loved. Moet ik de hele tijd aan denken. Ja, dat is een leuke serie. Wacht even hoor. Zo. Ik hoor de hamer amper. Smoel. Je hoort hem wel. Je hoort hem prima. Hoe zou de hamer zich vertalen? Ja, ik weet het niet, gast. Ik weet het niet. Tik. Nee. Hammer misschien of zo. Hammer. Ja, er komen wel weer nieuwe updates voor heel veel games die ik in het verleden heb gespeeld, man. De afgelopen 2 jaar. Heel veel simulator games. Er komen heel veel leuke updates aan. Maar hey, we zijn nu dit aan het doen, man. Je leidt me af. Stop. Hoe kom ik aan al dat spul daar dan? Want ik zie hier... touw? Hoe kom ik aan touw? Moet ik met die militairen praten zometeen, denk ik. De muziek gaat weer ineens heel hard. Stop maar, joh. Wat betekent CV trouwens? Wat is CV? Curriculum vitae. Ik heb een paar touwen nodig om te blijven bouwen. Ik denk dat ik sommige van hen rond het kamp heb zien verspreiden. Zoek voor de touwen. Oh. Ophalen een katapultarm. Ophalen een as. Rock sphere missile. Oké. Okay. Ophalen een wiel. Touw. Aha! Ophalen wiel. Een hamer ligt hier. Oh, nog een touw. Kijk, we hebben wel 3 touwen. Nice, 4. Hoppakee, 5, 6. Nog eentje. Oh nee, 2. Nog 2 touwen. Wanneer heeft u een touw gezien? Nee? Kijken. Touw. Misschien met de andere. Oh hier, 1 touw. Ik mis nog iets, denk ik. Hier moet ergens nog een touw liggen. Of is dat...
zie door touw het bos niet meer. We zien aan de andere kant. Met dit tempo kan je rond middernacht wel een steen naar de overkant typen, ja. Ja, bro, inderdaad. En de maar hé, Rome is niet in één dag gebouwd en een katapult al zeker niet. Of wat zit hij nou weer te zingen? Of, ja, ik weet niet wat hij aan het doen is. Gewoon één tonen heet het aan het aanslaan. Oeh, wapens. Dat wil ik ook wel hebben, hoor. Ik mis een touw. Boys, hebben jullie een touw gezien? Ik kan er geen knoop aan vasthouden. Oh nee. Hoe gaat dat ook alweer? Ik mis een touw. Ik ben over een touw heen gekeken. Hier is ook een touw. Bracht die dit touw pakken? Van die tent. Open de doos. Ja, nee, dat is niet wat ik wil. Hier ligt een anvil. Die kan ik denk ik niet heen. Nee. Touw. Oh, hier. Kijk nou. Ik heb hem. Nice. Ik zag hem niet. Op de kar. Ja, goeie. Oké, en nu houten balk half moeten we hebben. En een as. Maar dat as, dat ligt hier. As. Bam. Nice. Oh ja. En de wielen van de katapult gaan rond en rond, rond en rond, rond en rond. En de wielen van de katapult gaan rond en rond, rond en rond. Dan moet daar nog een vooras. Gaan we dat ook even plaatsen. Zo. Oké, dan hebben we die wielen nodig. Die wielen liggen ook wel ergens, maar... Ik ga eerst even die houten balk half. Dit was kwart, hè? Kutje, Bef. Waarom heb ik die nou doormidden gesneed? Jong Milan, volgens mij heb je nog een vaardigheidspunt. En Noja CV wordt vertaald als resume zoals Bark Blaf wordt en Play toneelstuk wordt. Bro, dat is zo slim, Thomas. Ik heb een vaardigheidspunt trouwens. Oh. Oh ja, ik heb er nog één. Je hebt gelijk. Oh, mijn glutje. Tweedans kapotje. Hamer, bam. Dankjewel, goeie. CV wordt vertaald als resume. Of van resume. Oh, denken ze resume. Dat is ook niet heel handig. En bark wordt blaf. Oh, van bark. Wauw. Wat ziek dat je dat snapt. En play wordt dan toneelstuk. Omdat ze dan... Oh my god. Je bent slim, gast. Hey, Thomas, thanks voor de dono. Bedankt voor het IQ brengen in deze stream. Niemand vroeg erom, maar wordt wel gewaardeerd. Ik moet even zaggen. Oh, maar daarom staat er ook zag, want het is van Saw. S-A-W. En dat is ook van ik zag jou. Ah. Het heeft twee betekenissen natuurlijk. Ja, dat is het stomme, dat dingen soms twee betekenissen hebben. Ik snap hem. Waarom zijn die vertalingen zo raar? Ik vind het gek dat ik het naar beneden moet doen. Want je moet het tot omheen doen eigenlijk altijd. Maar goed. Het zal. Hamer wordt ham. Huh. Het ziet er een beetje raar uit, hè? Die met die touw. Oh, autobal kwart. Die heb ik. Kijk nou, die liggen hier gewoon. Kijk, kwart. En dan heb ik hier nog één. Haha, die had ik al klaar. Dat is wel nice, dat ik die al had. Heel gek. O, wat gaan we nou doen? Hoppa. Hoppa. Dit is een beetje onlogisch hoe je dit doet, maar... Oké, hij zit vast. Hakken is blaffen. Hakken. Ik heb een paar assen nodig. Ik heb wat op de wagen gezien bij de doos met nagels. De katapult heeft wielen nodig. Ik heb ze in de buurt van de wagen gezien, ja. Assen had ik al gedaan. Daar kom ik ook vandaan trouwens, assen. Leuk. We gaan eens even deze balk doen. Klop. Uh.
Heel onlogisch dat je dat zo moet doen trouwens. Want normaal doe je eerst dat ding eromheen. En dan zijn die puntjes die hiervoor, die zijn eronder in te slaan, toch? Want dat zijn de spijkers. Of de spijkers. Schroeven. Nee, ook niet schroeven. Wat zijn het? Misschien zijn het wel spijkers. Ik weet het niet. Geen idee. Goeie vraag, Erik, in de chat. Komt er Apple CarPlay op? Op de katapult? Ja, dat is een hele goede vraag, man. Weet ik niet. We kunnen even vragen of we zo'n tuningbedrijf kunnen benaderen misschien. Of hier een Apple CarPlay schermpje kunnen installeren op deze katapult. Hoppakee. Katapult arm. Oké, daar kunnen we, die hebben we hier. Oh, ik moet niet dit ding kapot slaan. Lijkt wel een gigantische lepel, joh. Zo, hey, wacht. Waar is die soep? Hier. Geef mij even een schepje soep. Hé, hey, bedankt, man. De hele soep leeg. Hoppakee, kijk nou, joh. Zo, de vijand weet niet wat hij ziet straks. En dat je hem dan nu per ongeluk activeert. Zo, ze weten niet wat ze meemaken, joh. Nog een as. Hoppakee. Zo, die trek ik zo meteen wel op. Ik doe eerst even die wielen. Ik heb hier een wiel. Hoppakee. Oh, kijk. Nu moeten we wel iets erin slaan. Wat logischer is eigenlijk. Oh, wil je dat tegelijkertijd meer items dagen? Daar is een upgrade voor. Echt waar? Waar is die upgrade dan? Meer upgrades komen in vroege toegang. Daar is dus geen upgrade voor. Maar goed. Zo, we hebben de hamer even versneld. Boom. Even kijken, waar is het andere wiel? Die is daar. En nog een wiel hier. Gooien we die er ook even op. Hop. Het is al lang aan het roeren, meneer. Ik denk dat op een gegeven moment wel klaar is. Denk je niet? Ik heb trouwens ook geleerd dat als je soep eet sowieso, dat je dan gewoon je lepeltje moet je dan aan de buitenkant van de soep doen, van het verst van je af, en dan scheppen. Want dan is het het koudst. Als in soep, dan brand je altijd je bek volledig aan. Wist je dat? Ik weet niet waarom dat is, maar het zal wel iets te maken hebben met zwaartekracht. Wat zeg ik, gast? Ik weet het niet, maar ik heb dat geleerd en sindsdien doe ik dat. En is het gewoon lekker. Koud. Kouder. Niet heet. Is het ding voor die kat in je tuin simulator dat je die weg kan schieten? Oh, zo bro. Dat is lang geleden inderdaad. Garden simulator had ik inderdaad zo'n... Ja, klopt ja. Zo, dat is lang geleden. Ik kom dichter bij het eindresultaat. Ik heb nog een paar onderdelen nodig. Oh, is dat zo? Wat hebben wij nodig dan? Oh, daarboven. Daar. Houten bal kwart. Nou, gaan we weer. Deze moet ik hebben. Zo. Even snijden. Hatsikidee. Wel grappig hoe dit eruit ziet hoor. Maar. Ja. Oh. Ik had op ongeluk op blauwe. Blauw is dus 20. Was het ook weer kwart was het toch? Of was het half? Ik ben het vergeten. Kwart. Zag. Even zaggen. Bang. En dan nog een keer zaggen. Reinig. Zag je dat? Reinig het ding eerst. Ik denk dat ze bedoelen gewoon dat je het leeg haalt. Maar goed. Reinigen mag ook. Ja, heb je wel skills voor nodig hoor. Voor dit zaggen. Zichtzaggen. Bam. Oké, ik weet niet wat dat was, maar goed. Gaan we. Laatste twee dingen, denk ik. En dan kunnen we dingen afschieten. Ik weet niet wat we dan moeten doen. Oh. Is je goed? Oh, hier. Kluis. Wat is dit, joh? Kluis.
Oh, dan kun je hem aan de vaste... Oké, ja. Moet blote handen gebruiken. Eindelijk, de katapult is klaar. Laten we het in de strijd testen. Goed idee. Wat nu? Loop dan de munitie. Oh, nice. We mogen echt eentje afschieten. Laden. Ja. Als u een vloer van het gebouw vernietigt, zullen de bovenstaande vloeren instorten. Oh, nice. We gaan dat hele ding daar naar de get verbrengen. Goed. Hoe span ik hem aan? Oh. Nee, dit is prima zo. Schieten. Zo! Boom! Hoppakee, gast. Trekken. Kom maar weer terug. Nice. Nog eentje. Hey, waarom moet ik dit trouwens doen? Oh, kut. Ik heb hem geschud. Waarom moet ik dit doen trouwens? Ik heb een idee. Ah, jammer. Ik kon mezelf niet afvuren. Ik bedoel, er zijn allemaal militairen hier. Ik heb hem gemaakt. En dan moeten hun ook nog, moet ik het ook nog afschieten. Oké, ik moet een beetje draaien naar rechts. Verander de kracht van de machine. Hoe doen we dat dan? Verander de kracht van de machine. Oh. Ik weet niet hoe we dat gaan doen. Oh. Er gebeurt helemaal niks. Pas de hoek van de katapult aan. Ja, heb ik gedaan. Verander de kracht. Objecten variëren in massa. Hoe lichter de raket, hoe verder die zal vliegen. Probeer objecten te gebruiken die geschikt zijn voor de gelegenheid. Wat kan ik nog meer afschieten dan? Kan ik ook deze balk gewoon afschieten? Wat? Ik heb... Hey, let's go, man. Hoppakee. Gaan we. Kan ik hem... Maar ik kan verder niks, toch? Ik kan hem niet sturen dichterbij of... Of wel hier. Verander de afstand. Kijk nou. Oh. Oké, deze houten bak gooien we daarboven. Gaan we. Hoppakee. Klets. Er is ook helemaal niemand daar. Ik weet niet op wat ik aan het schieten ben, maar... Vernietig de toren, vernietig het gebouw. Oké. Nou. Ik denk dat we gewoon... dit moeten doen. En dan een beetje naar rechts toe. Zo. Boom. Ja. Maar ik heb niet zoveel stenen meer. Ga ik dat wel redden? Zo, andere kant ook naar de getver. Nu dan de linkerkant een beetje of zo. Ik weet het niet. Of komt er ook geen steen bij? Misschien even een beetje afstand veranderen. Zo, daar wil ik hem op. Als het vroeger ook al kon, joh, dan... Hoppakee. Ja, als ik hem nu gewoon op dezelfde doe, dan is de... Oh, er komt elke keer gewoon steen erbij. Oké. Godgloeiende. Ik wou helemaal niet schieten. Maar heb ik gewoon zelf gemaakt, hè, chat, dit. Bang. Je zou zeggen van hij gaat bijna instorten. Moet even de zijkant een soort van hebben. Oh, doe ik het weer. Is dit goed? Is dit een zijkantje? Laat wel zien. De zijkant. Ja, dat is de zijkant. Prima. Nog een keer. Hoppa. Hoppakee. Daar gaat hij. Let's go. De acte is klaar. De toren stort in. Ik kan eindelijk rusten. Daar gaat hij, de toren. Goed gedaan, chat. Hey. Hun hebben helemaal niks gedaan. Ik heb alles gedaan hier. Goed, ik heb een oorlog voor jullie gewonnen, heren. Ophalen bier.
Ja. Oh. Wacht eens even. Hier gaan we wel proosten natuurlijk. Maar dat doen we wel met de vijand erbij. Kunnen wij ook even een biertje naar de overkant gooien? Is dat mogelijk? Kijk, het kan gewoon. Nou, proost, dames en heren. Hier. Het woord bier werd geserveerd in de middeleeuwen. Loop naar het eten. Oké. Okay. Ik ben er. Onze loyale middelman, het is met veel plezier dat we u vandaag schrijven om onze dankbaarheid en bewondering te uiten voor uw recente succes bij het vernietigen van de grenspost van de vijand. Uw uitzonderlijke vaardigheden zullen ongetwijfeld een cruciaal bezit blijken te zijn in het komende conflict. Dankzij uw inspanningen is ons leger met succes dieper in vijandelijk gebied binnengedrongen, wat een aanzienlijk voordeel heeft behaald in dit conflict. Ondanks uw succes lijkt het erop dat onze vijanden deze waarschuwing niet voldoende op de hoogte hebben gesteld. Als de Raad van de Koning geven wij hierbij de opdracht om de oorlogscampagne voort te zetten. Daarop vertrouwen we u de cruciale taak om voortdurende steun aan onze troepen te bieden tijdens de invasie van vijandelijk gebied. Het is essentieel dat u waakzaam blijft bereid om eventuele uitdagingen te overwinnen. Breng glorie in ons koninkrijk en mogen de goden u beschermen bij uw inspanningen. Nice. Vooral een stukje gewoon Boefman. Dat was hard. Cool. En dan heb je nog weer een andere dingen die je kan doen. Die je nog niet kan doen. Dat is het enige wat je kan doen nu. Of niet? Oh nee, hier, kruispunt. Oefen met het exporteren van een katapult in... Oh, dan moet je weer een katapult bouwen. Oké. Okay. Grappig. Gaan we niet doen nu. Maar wel leuk. Ik vond het een geinig gamepie. Fijn dat je hebt gekeken. Top. Even een geinig gamepie. Is het iets voor herhaling vatbaar? Weet niet. Kan je twee stenen tegelijk doen? Dat was een hele goede vraag. Maar volgens mij niet. Want nadat ik het inlaadde, kon ik niet nog een keer laden. Yo, 1 in de chat als je het leuk vond. 2 in de chat als je het een kut game vond. Ik ben wel benieuwd. Ik ga die andere even proberen. Daarvoor moet ik mijn vingers even opwarmen. Kan het met vrienden? Nee, het kan alleen maar alleen. 1, ja? Vond je het vet? 1 vaker doen, 1 vaker doen. 1,5. Ah, die voel ik. Ja, dat heb ik ook een beetje. Ja, Miss Christie twijfelt ook. Ja, heb ik ook een beetje. Luciano, je vond het kut? Ja. Ik ga de chef's shift even doen. Ik ben wel benieuwd. Ik ben heel erg benieuwd hoe die game is. Ik denk dat het ook een vrij kort gamepje is. Het zou natuurlijk wel het beste zijn als de chef shift in het Nederlands was. Maar goed. Ik ga zo meteen uitleggen wat het is. Mocht jij net inschakelen en denken van... Wat? Shift? Wat is dat? Wat is dat? Goed. Als die klaar is, kan wel een vette game worden. Ja, kan wel. Type cursus skills ready. Inderdaad, ja. Daar gaat het een beetje om. Dat klopt. Heb ik de geluid goed? Jawel. Ja. Oké, dan doen we even dit. En doen we dit. En dan hier. Zo. Oké, cool. Oké, ik ga even een introotje maken voor de chef shift. Plaats jouw favoriete gerecht in de chat. Mocht je in de YouTube intro willen komen. Dat is misschien wel een leuke. Jouw favoriete gerecht. Wat vind jij nou echt lekker om te eten? Hè? Spaghetti? Wat is dan weer? Pasta mascarpone? Ik weet niet wat het is, gast. Milan wordt nu serveerster. Oh. Ik ben een man. Goed. Ja. Die hebben we niet meer nodig. Dames en heren, vandaag spelen we Chef's Shift. En dat is een restaurantspelletje waarin het belangrijk is om te kunnen typen.
En nou heb ik vroeger een typecursus gedaan. Dat moest namelijk van mijn moeder. Die zei van later ga je dit nodig hebben. Want later gaan we meer met computers doen. En kijk eens waar we zijn. We doen bijna alles met computers. Dus als je snel kan typen met het toetsenbord. En je kan het met 10 vingers blind. Zoals ik dat kan. Gewoon blind. Blablabla, dan is dat hartstikke top. En sommige mensen die doen het op eigen manier. Maar ik heb het geleerd om het zo vast te houden. En dan snel te typen. Ik heb ooit een keer een type test nog een keer gedaan. Op een livestream van mij. En daarin was mijn score ook echt sick. Was iets van 500 nog wat woorden per minuut. En dat is best wel veel. Dus daar was ik heel trots op. En daar was ik heel erg blij mee. Dus ik hoop dat deze game bewijst dat ik nog steeds die skill heb. Zou cool zijn. Goed. Snert van oma. Oh. Kapsalon. Is kapsalon je favoriete gerecht, bro? De no man. Oké, we kunnen dus nergens op klikken. We moeten dus al meteen vanaf het begin van de game moeten we typen. Namelijk S-T-A-R-T om te starten. Dus ook als we naar settings willen, om even te checken hoe en wat, dan moeten we alles dus klikken. We doen de difficulty, laten we gewoon zo. Laten we gewoon meteen starten. We zien het wel. Guido's pizza. Guido moeten we dan typen. The thief. Phew, that was a close call. Good thing these old feet are still kicking. Ja, ik ben een of andere maffia guy van het restaurant, geloof ik. Ik ben een Italiaanse kok. En ik heb vrienden bij de maffia, volgens mij is het verhaal. En er komen dus af en toe komen er rivalen binnen. En die willen dan dingen schieten. Of politie. En je hebt ook muizen die kunnen binnenkomen. En dan moet je dus snel typen om ze weg te krijgen. Nou, ze hebben nu een heel gesprek met elkaar, de politieagenten. Oh, nee. Ze zijn hier al. Oh, nou ben ik ineens de shark. Keep calm, pizza guy. Oh, jee. Oh, hij gaat het overnemen. Ik ben nu die... Oh, op die manier. Ik ben een maffia guy en ik heb nu een restaurant overgenomen. 2 espresso. Oké, maar ik ben nieuw hier. Ik weet het even niet. Oké. Okay. Het is wel grappig hoe dit praat met elkaar, zeg maar. Ook die geluiden erbij. Mamma mia. Put him behind bars, for God's sake. Oké. Okay. 2 cappuccino. Nee, espresso, bro. Espresso. Wat we dan doen is... we kunnen typen. Denk ik. First customer. En dan moeten we even kijken. We kunnen hier baby drukken. En dan ga ik daarheen. En dan maak ik een espresso. To make espresso, typ de woord. Quantity is limited. Dus ik kan maar maximaal aantal dingetjes neerzetten. Oké. Okay. Dit is mijn tray linksboven. Oh, dat is, daar heb ik mijn camera nu net voor. Mijn tray is dus waar ik mijn items op kan zetten. Oké. Okay. Dan moet ik weer dat typen. Om vervolgens bij hem te komen... En dan te zeggen van, hey, ik typ school, want dan kan ik hem betalen. Ah, oké, ik snap het. Dan typ ik dirty, want ik ga even dat... Tiramisu. Stick moet ik typen. Dan hebben we tiramisu. En stitch moet ik typen. Dan hebben we de espresso. Typ ik metal, loop ik daarheen. Ah, ik snap het. Oké. Okay. Even kijken. Tooth. Hij gaat betalen. Diegene wil het menu hebben. Nee. Deze klant is oud. Ze lopen, bestellen en eten heel langzaam. Oké. Okay, dus hij blijft nu heel lang staan. Daar rechts zie je heel groot wat ik typ. Poep. Oh, maar jij wil een espresso. Sorry, ik had het helemaal niet door. Paste, hier. Alsjeblieft. En dan pros, even betalen. Jij wil die hebben en je wil die hebben. En dan moet je daarheen. Oké, okay, en hij wil... Of zij wil die hebben. Dan maken we dat even. Dan pakken we die. We moeten betalen. Hoppakee. Zo. Volgens mij hebben we het best goed gedaan.
Hier, dat was indrukwekkend, zegt hij. Toch? Je bent een natural. Guido. En Lorenzo. Hoppakee. Accuracy 73. Ja, oké. Ja, dat komt ook een beetje aan het kut was. Met dat poep. Oh, shopping time. Nu kunnen we ons restaurant upgraden. Waar zie ik hoeveel wat ik heb? Want ik zie daar 3 sterren. Zal ik gewoon een tray koffie? Zou ik koffie erbij doen? Buy more coffee. Ja, doe maar. Top, dan gaat de koffie iets sneller. Ik ben klaar. Oh jee. Wie is dat? Sophia. Dat is wel een gangster, Sophia. Oh jee. Senor. What in the world are you doing here? Ben je van maffia baas, ben je ineens naar een kok? Oh, hier heb je je prijs of zo. Hier heb je je juwelen. Lorenzo. Oh, nee. Grazie. Grazie. Is het volgens mij. Wat gebeurt er allemaal? Wat gebeurt er allemaal? Oké, er komt een koerier morgen. En hij is morgen weg. Oh, er is een trouwerij. Oké. Bonus. Let's go. Ik wil de bonus. Oh, daar krijg ik een bonus voor. Oké, dan dankjewel. Maar ik moet het nu alleen doen. Het is gewoon een typcursus in een game. Eigenlijk wel een beetje, ja. Hoppakee, kijk eens even. Koffietje erbij. Koffie, of arancini. Arancini, arancini? Ik weet het niet. Oh jee, moeten we ook koken. Dan moeten we dat ook in de gaten houden. All caps. Meeting. Hallo, die typte ik al. Design. En dan afbetalen. Oké, okay, jij wil die hebben. En je wil nog eentje hebben. En dan moet je kapslok aan. Kapslok aan en dan kapslok uit? Bruh. Dat is een partijtje kut. Wauw. Please zeg dat je dit wil. Oh, nice, hij wil dit. Oké. Wauw. Dat is wel pittig hoor. Dat je dan ook nog je capslok aan moet zetten. En dan moet typen. Wat willen hun hebben? Dus willen die hebben en die. Leggen we die even op het vuur. Summer. Capslok aan en dan daarheen. Steel. Ja, en dan moet ik hierna fork moet ik typen. En dan minute. Tijd. Ticket. Wauw. Wat een game, gast. Het is wel lachen hoor, deze game. Het is wel een leuk concept. Dan de deed, dan wat? Oh, zij is gewoon de hele dag op de wc geweest. Die muziek is wel nice trouwens. Oh, nou niet meer. De muziek is weg. Daar heb je het weer. Wie is dit nou? Isabella. Oh, dat is de postbode bezorgster. Wat gebeurt hier nou? Hallo, ik ben Isabella. Kun je hier dat tekenen? Guido. Ja, ik ben Guido. Oké, okay. Nou, het zal wel. Bedankt. Wat gaan we upgraden, chat? Wat gaan we doen? Wat doen we de fryer upgraden? Dat we nog eentje erbij hebben. Doen we een candle? Tray, carpet, plant. Doe een candle, denk ik. Is wel cute, toch? Ja, doe maar candle light. Cute. Done. Ja, goede candle. Oké, skip. Prima. Oké, eerst even koffie zetten. Prima. Deze meneer gaat al lang over doen. Oké.
Joh, die hebben... Oh, wat zin er weer. Een rat. Oh, dat is die rat. Wegwezen. Bam. Schoot ik hem nou dood? Deed ik dat nou? Jelly en dan moet ik stitch typen. Beetje poison en dan moet ik expert typen. Alsjeblieft. En dan beide afbetaald. Boom. Weer die muis weg. Oh jeetje, dan moeten we pasta en dan daarin dat samen. Oh, is een pasta met ballen. Maar bro, linksonder zie je de kapslok aan uit. Echt lastig. Knight. Schiet even die ding dood. Smell. About. Moeten we daarheen. Het is wel een hele unieke manier om te leren typen hoor. Dit maakt je wel beter. Zo. Ik schoot de muis buiten al dood. Alsjeblieft meneer. Dank u wel. Oh jee, je wil die hebben, je wil die hebben en je wil die hebben. Dat is samen, heel goed. Dan gaan we daarheen. Doen we die. Muis dood. En nu hou ik er nog wel redelijk bij. Maar het wordt straks pittig, denk ik hoor. Power, dress, business. Bang. Yellow. Bang. Me. Muis dood. Het is wel gezellig hoor, maar wat een naar spelletje. Ja. Ja, je moet ervan houden, I guess. Ik denk dat het leuker is om te spelen dan om te kijken, hoor. Denk ik echt. Wat gebeurt als ik het carpet upgrade? Oh, dat kan niet eens. Plant? Nope. Fryer? Sure. Ik denk dat dat het wel is. Ik denk dat het leuker is om te spelen dan om te kijken verder. Maar goed, het is een geinig spelletje. Ik wil het even proberen. De game is volgens mij nog niet uit. Je kan hem wel wishlisten. Shoutout naar de makers van de game of het opsturen van de key. Ik vond het wel grappig. Maar gooi even in de chat. 1 of 2. 1 ja. 2 nee. Van of je de game leuk vond. 1 ja. 2 nee. Dat rijmt. Wel benieuwd. Ik kan de game ook niet afsluiten zonder te typen. Je moet typen. ja, een beetje mix dacht ik al. Beetje veel eentjes, tweetjes. Ja, een beetje mix. Ja, ik denk dat het leuker is om echt zelf te spelen. Om, en om te oefenen. Ik heb wel vaker zo'n soort... Ik heb eerder zo'n soort spel gedaan. Wat is dit, joh? Oh, dit wil ik ook wel proberen, eigenlijk. Dit ga ik binnenkort even doen. Oh, dit is ook vrij nieuw. Oh nee, dit is niet nieuw. Dit is een jaar oud. Maar die wil ik wel proberen. Maar goed, ik ga deze even spelen. Goed. Stel je voor, komt op plat station. Wat? Zeg jij nou weer, gast? Zeg jij nou? Wat heb jij nou weer over? Oh, zo. Dames en heren. En alles wat er tussenin zit. Of eromheen. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor jouw superchat. Bedankt voor het lid worden. Bedankt voor het checken. Morgenavond ben ik er weer om 19:30. Met een nieuwe livestream. Hier op youtube.nl/MilanKnol. En dan hoop ik jullie weer te zien. Of in ieder geval één iemand. Zou gezellig zijn als er één iemand kijkt. Morgen 19:30 ben ik er weer. Waarschijnlijk gaan we Euro Truck Sim doen. En ik wilde eigenlijk... Dat was een beetje kut. Ik wilde eigenlijk dus ook BeamNG even gaan... uittesten. Maar ik krijg het niet voor elkaar om een stuur met force feedback goed te fixen. Ik heb daar echt een uur mee gekut. En krijg het niet helemaal voor elkaar. Maar goed, hey. Bedankt dat je er was vanavond. En tot morgen. Mocht jij willen meerijden morgen met Euro Truck Simulator, dan zou ik zeggen word lid en dan krijg je automatisch... En dan de Discord joinen. Krijg je toegang tot Discord, kun je meerijden in het convoy. Goed. Groetjes thuis. Never settle. Je weet het. Onthoud. Never settle, hè? Never settle. Nooit settle. Oké? Okay? Fijn dat jullie er waren. Dankjewel, iedereen. Dankjewel. Was gezellig.